Goedenavond allemaal. Welkom bij deze presentatie over veulenziektes. Ik ben Berend Boshuizen. Ik ben paardendierenarts bij Dierenkliniek Wolvenga. En daar werk ik met heel veel plezier. En ik ga jullie vanavond hopelijk wel bijbrengen over veulenziektes. En eigenlijk vooral ook over hoe je die kunt voorkomen. En waar je vooral risicofactoren aan kan herkennen. Om dingen dus uiteindelijk te kunnen voorkomen. Wij krijgen elk jaar heel veel veulentjes doorgestuurd naar de kliniek. Ik werk ook vooral, of eigenlijk bijna alleen maar in het ziekenhuis. Dus je zult heel veel foto's en beeldmateriaal zien van behoorlijk zieke veulens. Over het algemeen gaat het natuurlijk goed. Wij zien vooral heel veel zieke veulentjes, omdat we die nou eenmaal verzamelen daar. Maar hopelijk ga je hier wat van leren, zodat we kunnen voorkomen dat jullie veulens in de kliniek komen. En dat we alles succesvol weer gaan laten verlopen dit veulenseizoen. Dus we gaan steeds terugkeren bij de risicofactoren voor infectieziektes en problemen bij je veulens. De presentatie gaat vooral over redelijk jonge veulens, dus pasgeborenen. En hoe je op tijd de problemen daarbij kan herkennen. Daarvoor moet je natuurlijk ook weten van wat is normaal. Wat moet je doen voor het veulenen, tijdens het veulenen, wanneer moet je ingrijpen. Ook over pasgeboren veulentjes. Als hij dan eenmaal geboren is, wat is dan normaal en wanneer moet je dan aan de bel trekken? Waaraan kan je herkennen dat het niet goed gaat of misschien in de toekomst niet goed zal gaan? En dan zijn aan het eind van de presentatie, of eigenlijk het tweede deel van de presentatie, gaan we door verschillende veel voorkomende veulenziektes heen. En pakken we ook steeds terug daarbij die red flags, die risicofactoren voor problemen. Zodat je die steeds weer herkent van ziet, oké, als ik dat zie bij mijn veulens, moet ik aan de bel trekken. Nou, wij zien dus heel veel veulentjes ieder jaar. In die middelste foto zie je al, dat is een hele intensieve periode. Teamwork makes the dream work, een beetje cheesy. Maar het is wel zo, we doen het met z'n allen en eigenlijk ook met heel veel plezier. Nou, hier heb ik eigenlijk een soort tabelletje even gemaakt met daarin opgesplitst risicofactoren voor het veulen om ziek te worden. Die bij het veulen zelf wegkomen en die bij de merrie wegkomen. Nou, aan de kant van het veulen, als we er eventjes doorheen lopen, is in eerste instantie prematuur. Nou, dan moeten we natuurlijk ook weten wanneer is een veulen dan prematuur. Neonatal maladjustment syndrome, een hele mond vol. Dat is eigenlijk wat we in de volksmond dummy-veulens noemen, of barkers. Een zuurstoftekort en een hormonale imbalans die leidt tot een beetje veulens met afwijkend gedrag. Nou, dat is een grote risicofactor om uiteindelijk ziekte te ontwikkelen. En we zullen straks uitgebreid daarop terugkomen hoe dat komt. Hypothermie, dus de lage lichaamstemperatuur, zorgt ervoor dat ze minder actief worden en niet goed willen drinken. En eigenlijk komt alles steeds weer terug ook op het stukje dan failure of passive transfer. Daar gaan we het nog uitgebreid over hebben, wat dat is. In het kort betekent dat veulentjes die te weinig biest binnenkrijgen en daardoor geen afweer hebben en sepsis en andere ziektes ontwikkelen. Vertraagd gaan staan en of vertraagd gaan drinken. Grote risico om allerlei problemen te ontwikkelen. Eén daarvan is natuurlijk dan failure of passive transfer, omdat je niet op tijd de biest binnenkrijgt. Het niet geaccepteerd worden door de merrie. Dus als de merrie het veulen niet wil hebben, hem niet herkent of niet erkent. Of bijvoorbeeld doordat de merrie overleden is. Ook grote risicofactor voor problemen. En zowel bij de merrie als bij het veulen heb ik een stukje staan slechte stalhygiëne of management. Er zitten een aantal dingen die je echt gewoon wel goed moet doen, vind ik. En waarmee je echt wel problemen kunt voorkomen. Dus daar gaan we ook nog langskomen. Nou, aan de merriekant zijn eigenlijk veel dingen die vooral prenataal zijn. Dus voordat het veulen wordt geboren, waar we op moeten letten. Premature lactatie, daar komen we straks even op van wanneer is dat dan zo. Maar als de merrie te vroeg melk begint te geven en melk lekt, waardoor ze haar biest verliest en het veulen weer risico op failure of passive transfer oploopt. Dan staan er onder elkaar vaginale uitvloeiing, premature placenta-separatie. Dat is de redbag delivery bijvoorbeeld, waarbij de placenta al een beetje loslaat voor de geboorte of tijdens de geboorte te vroeg. En placentitis, die drie dingen hebben eigenlijk met elkaar te maken. Placentitis is een ontsteking van de nageboorte, een soort infectie erin, waardoor die niet goed werkt en waardoor het veulen al tijdens de dracht risico loopt om ziek te worden en om tekort aan voedingsstoffen en zuurstof te krijgen. Nou, die drie dingen hebben met elkaar te maken en de merrie met placentitis uit bijvoorbeeld ook vaak te vroeg op. Als de merrie gewoon überhaupt ziek is geweest of koliek heeft doorgemaakt tijdens de dracht, is het ook al een red flag voor jou als eigenaar zou dat moeten zijn.
dat er misschien wat met je veulentje aan de hand gaat zijn. Dystocia, dat is een moeilijk woord voor een niet goed lopende geboorte. Dus dat de geboorte te zwaar is, dat het veulen er niet uit wil, dat hij bijvoorbeeld verkeerde ligging heeft of te groot is en er dus niet uit kan of vergroeid is. Dus een zware geboorte. En ook inderdaad dus die slechte voeding of stalhygiëne. Nou, we willen voorkomen dat we dat veulentje aan de linkerkant hebben. En dat we gewoon meteen een mooi gezond veulen hebben. En deze risicofactoren komen er steeds eventjes tussendoor op terug. Nou, voor het veulen naar uit kunnen we al een aantal dingen doen om te voorkomen dat er problemen ontstaan of om dat te helpen voorkomen. En een van de belangrijke dingen is om op tijd de merrie op de plek te hebben waar ze gaat afveulenen. Ongeveer 6 weken van tevoren geeft haar voldoende tijd om de pathogenen, dus de bacteriën en virussen in de omgeving, tegen te komen daar en daar een immuunrespons tegen te maken en die antistoffen in de biest te verwerken en het veulen daarmee een geschikte biest voor die omgeving te geven. Dus het is handig om op tijd naar je schone afveulenbox te gaan. Met de nadruk op schoon en voldoende bodembedekking. Een mooie hoeveelheid stro in de box. Een foto met uitgebreide lichtplekken op de benen. Dan gebeurt dat ook veel als een veulen natuurlijk ziek is en te veel ligt. Maar ja, als er niet voldoende stro in de box ligt, ja, dat is iets wat je gemakkelijk kan voorkomen om het veulen te helpen heel ter wereld te komen en heel te blijven. De merrie enten van tevoren. We adviseren om ongeveer 6 weken voor de geboorte de merrie nogmaals te enten. Tetanus influenza standaard, maar zeker ook op dit moment heel actueel en wat mij betreft ook heel belangrijk, de merries ook te enten. Als je die merries ent tijdens de dracht op 5, 7 en 9 maanden, dan heb je een grote kans dat je daarmee voorkomt dat die merrie aborteert van een EHV1 of 4, de rhinopneumonie. Merries kunnen ook, als ze niet aborteren, zelfs een ziek veulen krijgen met EHV1-infectie. En daar komen we later nog even op terug. Dat zijn hele zieke veulens die het vaak niet overleven. Dus het enten van je merries, heel belangrijk om te doen. Als de merrie is dichtgezet, moet ze natuurlijk even opengeknipt worden, ongeveer 2 weken voor de uitgerekende datum. Zodat ze niet veulend en de boel gewoon openscheurt. Dat belemmert de boel natuurlijk behoorlijk. Wat ik heel erg voor ben, is om die merries wel schoon te hebben. Dus ik zou altijd mijn merrie, het uier, de staart en de achterhand goed wassen voor de geboorte. Zodat ze gewoon een schone achterkant heeft, een schoon uier. Als dat veulen ter wereld komt, heeft hij dus nog nauwelijks afweer aan boord. En hapt hij als je daar een heel erg besmeurde bedoeling hebt. Eerst eens even flink in de stront, likt hij aan de muur waar het ook vies is. En heeft hij eerst de ziektekiemen al binnen voordat hij biest op heeft. Dus kleine moeite, groot effect. Nou, als de merrie de biest al vooraf laat schieten, als dat zo is, vang het op, vries het in. Nou, dat is best wel lastig, want je wil ze eigenlijk niet uitmelken, maar je wil ook niet al die biest verliezen. Je weet in ieder geval, als dat aan de hand is, dat je wat moet regelen. Als de biest er al uit is en de biest is kwijt, ja, dan moet je zorgen dat je een alternatief hebt. Biest van een andere merrie, van een vorig jaar misschien. Echt een alert, zeg maar. En je kunt dat vooral zien als de biest echt aan de benen van die merries. Soms zie je de benen al helemaal ondergeplakt onder de melk zitten. En dat zit die biest daar aangeplakt al ver voordat ze moeten veulenen. Nou, dat moet een alarmbel zijn. Hoppa. Dus ja, we hebben het net al gehad, premature lactatie, als dat aan de hand is. Dus als de merrie te snel gaat lacteren en haar melkproductie al te vroeg op gang komt, dan is de biest er al uit voordat veulen er is, wat niet goed is voor het veulen. En als de stal erg onhygiënisch of niet schoon is en niet goed opgestrooid, nou, slechte zaak, dat moeten we voorkomen. Dat zijn allerlei echt gewoon belangrijke risicofactoren om ziekte te voorkomen. Nou, we hebben het al over prematuriteit net eventjes kort gehad, maar dan moet je natuurlijk weten, wat is dan normaal? Nou, dat is moeilijk aan te geven, omdat merries een heel variabele drachtlengte hebben. De normale drachttijd is ongeveer 340 dagen, maar er zit een grote variatie tot van 330 dagen tot wel een volledig jaar. Nou, elke merrie heeft wel zo'n beetje een eigen normale draagtijd. Die zitten meestal rond hetzelfde aantal dagen als ze meerdere veulens hebben gehad. Dus het is sowieso heel handig om, als je een veulentje hebt gekregen van die merrie, om te noteren hoeveel dagen heeft ze gedragen. En er zijn wel dingen die dat wat kunnen beïnvloeden. Als je bijvoorbeeld een veulen heel vroeg in het jaar krijgt, dus de veulens die nu al zijn geboren,
Einde van de winter, begin van de lente. Die merries die dragen gemiddeld ietsje langer, dag of 5 tot 10 langer dan wanneer zij een veulen in het hoogseizoen zouden krijgen. Dus dat is nog iets wat het een beetje kan beïnvloeden. Het zou ook kunnen zijn dat je merrie ineens beduidend vroeger veulent dan dat ze normaal gesproken zou doen, maar dat het nog wel binnen de normale draagtijd van 330 tot 365 dagen valt. Dat is dan wel ook een alarmbel. Het zou kunnen dat die merrie ziek is en dat ze daardoor te vroeg veulent bijvoorbeeld. En dingen waar je dan op kunt letten bij je merrie zijn dus inderdaad, is er geen uitvloeiing uit de vagina? Is ze misschien te vroeg opgeuierd? Als een merrie ongeveer enkele dagen voor de geboorte opuiert, vinden we dat heel normaal. Als het ongeveer een week is, vinden we het ook nog wel heel normaal. Maar als het erg veel eerder is, dan moet dat toch eventjes een belletje doen luiden. Om misschien te kijken of er meer aan de hand is. Bijvoorbeeld een placentitis, zoals op de foto rechts. Dat is een verdikte afwijkende placenta, een ontstoken placenta. En als een veulentje uit zo'n placenta zijn voeding en zijn zuurstof moet krijgen, dan kun je je voorstellen dat hij een achterstand ontwikkelt. En we noemen een veulen wat te vroeg echt wordt geboren daadwerkelijk prematuur, voor de 320 dagen. Maar als je een veulen hebt wat bijvoorbeeld door een placentitis wel voldragen is tot 350 dagen, maar hij komt er ook toch zo uit zoals op het fotootje hier. Te klein, te mager, heel silky vachtje, slappe oortjes, zelf niet kunnen drinken of kunnen staan. Dan noemen we dat dysmatuur. En dysmatuur is eigenlijk een prematuur ogend veulen, maar dan aan de normale tijd geboren. En als een veulen prematuur of dysmatuur is, we zien aan de buitenkant heel veel dingen, maar dit wordt nog wel eens vergeten. Als een veulen niet volgroeid is, dan kan het zijn dat de verbening van de botten nog niet af is. En op deze foto kun je dat zien. Dit is het spronggewricht en de kleine tarsaalgeledingen, al die kleine botjes die je zeg maar ziet op de foto, die horen eigenlijk al veel verder ontwikkeld te zijn als een veulen eruit komt. En als hij er dus op gaat staan. En als hij hierop gaat rondlopen en te veel beweegt, dan kan hij heel gemakkelijk daar afwijkingen, compressiefracturen, vormveranderingen daar ontwikkelen. Waardoor hij bijvoorbeeld kromme benen ontwikkelt en gewoon niet geschikt uiteindelijk zal zijn voor de sport en daar kreupel aan is. Dus het echt te vroeg geboren worden, het brengt een hoop dingen met zich mee met problemen. Prematuur zijn, een prematuur veulen heeft sowieso meer risico op neonatale ziektes en infecties. Dus als je weet, mijn veulen wordt normaal altijd geboren met 350 dagen en je hebt er nu een met 320, nou dan ben je zeker, dit is echt wel heel vroeg. En dan is het belangrijk om eigenlijk dat veulen zeker door een dierenarts te laten controleren. Is hij wel volgroeid? Kan hij al wel rondlopen? Hoe gaat dit komen? En dingen om op te letten om dysmaturiteit op tijd in de smiezen te hebben zijn dus inderdaad dingen als vaginale uitvloeiing bij de merrie, maar ook prematuur opuieren en echt bevestigde placentitis of ontsteking van de nageboorte. En hoe kun je dat dan bekijken? Als de merrie nog dragend is en de placenta is er nog niet uit, dan kun je dat met de echo, met rectaal onderzoek, een rectale echo diagnosticeren. En bijvoorbeeld als er echt uitvloei is, ook met een swab te nemen en dat te kweken vanuit de vagina. Nou, een normale geboorte. Heel veel van jullie zullen dit misschien al wel weten. We gaan er heel kort even doorheen. Een normale geboorte bestaat eigenlijk uit 3 fases. De eerste fase is de voorbereidende en ontsluitingsfase, waarbij er al baarmoedercontracties optreden en waardoor de merrie een beetje koliekerig oogt, gaat af en toe liggen, zal onrust tonen. En dat is heel variabel hoe lang dat duurt en hoeveel een merrie daarvan laat zien. Het kan een half uur zijn tot wel 4 uur. Deze fase eindigt eigenlijk zodra de waterblaas breekt. De waterblaas is de eerste blaas die je zult zien, met een mooi woord allantochorion. Nou, als je deze fase herkent bij je merrie, dan is het handig om op dat moment al, de dingen die ik heb onderstreept, zijn de dingen die je mag of moet doen. Even de staart te bandageren en de merrie aan de achterkant even schoon te maken en te drogen, mocht dat nog besmeurd zijn allemaal. En daarna laat je er weer met rust, zodat ze verder kan gaan. En als de waterblaas gebroken is, dan gaat de tweede fase eigenlijk in. En dat is de uitdrijvingsfase van het veulen. Die hoort eigenlijk maar heel kort te duren. Vanaf het moment dat ze daaraan begint, gaat de merrie herhaaldelijk lateraal liggen, dus in zijligging, zoals op de foto. Gaat ze echt actieve buikpersen erbij gebruiken en draait het veulen het geboortekanaal in en uit. En dit moet
redelijk vlot gaan. 5 tot 20 minuten nadat je de waterblaas hebt zien breken, moet eigenlijk die pootjesblaas al zichtbaar zijn. De pootjesblaas moeten 2 voetjes in zitten en een neus. Als dat niet zo is, dan hebben we een probleem en moeten we al actie ondernemen. Normaal gesproken, als het gewoon normaal verloopt, dus dat veulen met ongeveer 20 minuten vanaf het moment dat ze beginnen buikpersen, is hij eruit. En als hij zo ligt, zoals op de foto, met het hoofd vrij, neusje vrij en het amnion, de pootjesblaas, die witte zak waar hij in zit, die scheurt zo ongeveer als hij met zijn schouders eruit komt. Dan heeft hij lucht en kun je ze gewoon met rust laten, hoef je nog niks te doen. Als dat niet het geval is, je ziet dat het vlies nog over de neus heen zit en de merrie maakt geen aanstalten om dat meteen op te lossen, dan is het handig om dat even snel natuurlijk te regelen, zodat hij direct zelf kan ademen. Dus vandaar dat daar een streep onder staat, moet eventueel gescheurd worden door uzelf. Vaak als ze zo liggen met nog de achterbenen in de merrie, maar wel met de heupen eruit, dan nemen de meeste merries gewoon rust en blijven ze nog enkele minuten tot wel 15 tot 20 minuten gewoon rustig liggen. En dan moet je ze ook gewoon met rust laten. Die merrie die moet even bijkomen. Zolang het veulen nog een verbinding heeft met de navelstreng naar de placenta, op dat moment wordt er nog bloed rondgepompt en krijgt hij dat bloed nog een extra dosis vanuit die nageboorte zelf binnen. Als je die meteen eruit lostrekt, dan mist hij misschien een deel bloed en kunnen we wat bloedarmoede verwachten. Dus laat ze rustig liggen. Soms staat de merrie wel meteen op, ja, dan is dat zo. Dan scheurt de navelstreng en is het ook al goed. De laatste fase van de geboorte is dan nog de uitdrijving van de nageboorte. Dat is ook nog wel een punt om even op te letten. Hoe snel gebeurt dat? En de meeste mensen weten wel dat ze moeten opletten dat het niet te lang duurt. Dat het niet 12 uur later nog steeds met een nageboorte erop staat, want dan wordt je merrie natuurlijk hartstikke ziek. Maar het is ook heel belangrijk om dat hij er niet te snel uitkomt. Niet dat je daar zelf iets aan kan beïnvloeden nog, maar als hij er eenmaal uitkomt direct na het veulen, of binnen 10 minuten daarna al, zeg maar, ja, dan weet je dat hij eigenlijk al behoorlijk los zat ten tijde dat dat veulen geboren werd. En dan heb je grote kans dat dat veulen zuurstoftekort heeft gehad tijdens de geboorte. En op dat moment zul je nog weinig zien waarschijnlijk aan dat veulen, maar daarmee kan hij een neonatal maladjustment syndrome ontwikkelen. Dus zuurstoftekort en daardoor een dummy worden. En daar weer allerlei problemen van ontwikkelen. Dus als je ziet dat de nageboorte er echt bijna meteen achter ligt, dan kun je wel meteen dit als een risicoveulen beschouwen. En is het handig om hem heel nauw in de gaten te houden, om te zien of hij niet dummy-gedrag ontwikkelt en daarmee problemen met het opnemen van biest bijvoorbeeld. Nou, knoop de nageboorte op, zodat hij niet, de merrie er niet dwars doorheen loopt en hem kapot scheurt. En als hij er dan uit is, check hem in ieder geval zeker of dat hij helemaal heel is, maar ook hoe hij eruit ziet. Of er geen grote ontstoken plekken in zitten, of hij niet abnormaal groot of klein is. Bewaar hem ook even als de dierenarts toch komt om je veulen te checken, om hem te laten zien. Nou, wanneer moet je dan ingrijpen of wel een dierenarts waarschuwen? Wanneer is, dat is handig om wat vaste handvatten te hebben, als het niet vordert. Dus als er gewoon stagnatie is van de geboorte, als het langer dan 4 uur onrustgedrag is en je hebt nog altijd geen waterblaas gezien, nou dan moet er echt wel even gekeken worden, hoe zit dit? Dan bel je dierenarts, zal hij waarschijnlijk wel vragen, heb je al even gevoeld? Zitten er wel 2 pootjes en een neusje? Als je dat niet hebt gedaan, kun je dat rustig even doen als de merrie braaf is. Met schone handen en gewassen handen uiteraard. Een andere reden is als het uitdrijvingsfase te lang duurt. Als dat langer dan een half uur duurt, dan is er iets niet goed. Als er geen voortgang is, of als jij wel hebt gevoeld of gekeken en je ziet niet 2 voetjes en een neusje, maar bijvoorbeeld maar 1 voetje of een staartje, dan kun je direct bellen, want dan is het niet goed. Andere dingen, een beetje losser van hoe het veulen ligt of hoe dat vordert, die wel meteen actie vereisen, zijn een redback delivery. Dan zie je hier onderaan links op de foto een rode, een beetje fluweelachtige blaas naar buiten komt, in plaats van zoals rechtsboven de foto een mooie witte vruchtblaas. Dan weet je dat de placenta, de nageboorte, zeker los ligt en die komt namelijk dan als eerste. En dat is echt, dan kun je niet even de dierenarts bellen en wachten tot die komt, dan moet je meteen actie ondernemen. Dus als je die zak ziet, een rode zak eruit komt, dan moet je die openmaken en het veulen verlossen. Want hij krijgt zolang, vanaf het moment dat je dat ziet, zeker geen zuurstof en gaat langzaam dood. En dat hoeft natuurlijk maar een paar minuten te duren. Dus dat vergt echt snelle actie en daarna ook hulp van een dierenarts als het niet in een kliniek is.
En wanneer wil je nog hulp? Als er een afwijkende ligging is, dus wanneer je inderdaad geen 2 voetjes of een neusje hebt. Als je de darmpek, meconium, al in het vruchtwater of op het veulen hebt gezien. Als je dat ziet, dan weet je dat dat veulen het zwaar heeft gehad. Die heeft al gemest eigenlijk, terwijl tijdens de geboorte of vlak ervoor, heeft dat mogelijk ingeademd en geeft al aan dat dat een veulen is wat risico's loopt. Als de ademhaling van het veulen niet op gang komt, ook dan heb je, als je dan nog de dierenarts moet bellen, die gaat natuurlijk niet op tijd komen om dat veulen nog te gaan beademen of wat ook. Dus je moet zelf actie ondernemen daar. De neusgangen vrijmaken, het veulen op zijn kop bungelen, dat al het slijm eruit loopt. Flink wrijven met een handdoek. Na te doen wat een merrie zou doen door te likken. Tactiele stimulatie van dat veulen om de ademhaling op gang te laten komen. Je kunt koud water over hem kiepen. Alles eraan doen dat dat beest zo snel mogelijk gaat ademen. Want hoe langer die niet ademt, hoe meer zuurstoftekort en hoe meer schade er ontstaat. En hoe meer kans op sterfte of op een dummy. Nou, als je hem aan het ademen hebt, zou ik alsnog de dierenarts laten komen om te checken. Daar hadden we net het eigenlijk ook al over, als de nageboorte abnormaal kort na het veulen eraf komt, dan heb je eigenlijk een soort van halve redback delivery gehad waarschijnlijk. En is dat net zo goed kans op een dummy veulen als bij een redback. Dus ook een red flag, weer een risicofactor om op te letten. Nou, als dat veulen er gewoon uit is, zijn neusje is vrij, hij ademt normaal en hij worstelt zich al snel, binnen een minuut zo'n beetje, dat hij begint te krabbelen en dat hij sternaal komt te liggen, dus met zijn hoofdje omhoog, gewoon rechtop, dan laat je ze gewoon lekker even met rust. Gewoon gekoppeld laten liggen. Die navelstreng die scheurt in principe zelf. Als die niet zelf scheurt, dan bijvoorbeeld als die nageboorte er tegelijk mee afkomt, dan heb je het veulen en de nageboorte in één. Ja, dan scheurt hij natuurlijk niet zomaar door. Dan zul je ze moeten helpen. Dan hebben we liever niet dat dat met een mes of met een schaar gebeurt, wat je misschien logischerwijs aan zou denken. Beter trek je hem rustig uit elkaar. Ik noem dat de Christmas cracker techniek, van de Christmas crackers die je met kerst krijgt als je Engelse schoonfamilie hebt. Dus dan trek je ze, je zet één hand eigenlijk op de buik, daar fixeer je de navelstreng, je andere hand over de navelstreng zelf en dan knijp je hem eigenlijk langzaam uit elkaar en trek je in die richting, haal je hem los en scheurt meestal ongeveer op 7 tot 10 centimeter vanaf de navel, vanaf de buik van het veulen. Dus dat is de Christmas cracker techniek. En als hij dan gescheurd is, de navelstreng, ontsmet hem even met chlorhexidine. Mag ook wel met betadine-jodium. Chlorhexidine is ietsje vriendelijker voor de huid, waardoor die iets sneller dan afbrokkelt later. Liever geen touwtjes binden of strootouwtjes of allemaal dat soort dingen. Als je nu al weet, ik ga nog veulentjes krijgen, zorg gewoon even dat je wat gewoon van die navelklemmetjes die je bij de apotheek kan kopen, gewoon dezelfde als voor mensen, dat je er een paar in huis hebt. Want dat is veel schoner, veel minder kans op een infectie in dat gebied. We zien elk jaar wel veulentjes waar toch dan ineens in de haast vorig jaar hadden we nog een met een rolladetouwtje om zijn navel heen. Ik kom elke keer weer wat nieuws tegen, maar ja, dat zijn toch vaak veulens die dan een infectie daar ontwikkelen en daardoor bijvoorbeeld sepsis. En heel erg ziek kunnen worden. Dus kleine moeite om even op voorraad te hebben liggen, gewoon van de apotheek. En als hij nabloedt en je hebt dus de neiging om er iets omheen te doen, doe dit eromheen. Gewoon vastklemmen. Als het allemaal niet goed gaat, de geboorte, en je komt uiteindelijk, het dierenarts is bij jou thuis geweest, lukt niet, veulen wil er niet uit, dan is het echt zaak om zo snel mogelijk in een kliniek terecht te komen, zodat het veulen alsnog verlost kan worden, als het veulen nog leeft. Als het niet lukt om hem er op de gewoon staande weg uit te halen, wordt vaak eerst geprobeerd onder narcose het veulen alsnog te verlossen. Alles is dan ontspannen. De merrie kan aan de achterkant opgehesen worden om het veulen terug te doen zakken. Merrie kan niet persen op dat moment en dan kun je soms toch nog het veulen terug op de goede manier leggen als het bijvoorbeeld verkeerd lag en het alsnog verlossen. Als dat niet lukt, en dat zie je hier ook op deze foto, dan is de volgende stap een keizersnee. En een keizersnee is niet zoals bij koeien dat honderden keren per jaar gebeurt. Maar om je een idee te geven, gemiddeld genomen bij ons in de kliniek zien we er zo'n tussen de 10 en de 15 per jaar, denk ik. Op zich, Friezen hebben misschien daar een klein beetje geluk. In die zin dat een Fries heeft ietsje vaker dwarsliggingen dan een KWPN'er of gewoon een warmbloed, zeg maar.
En die dwarsligging betekent dat dat veulen met 2 benen in één hoorn en met 2 benen in de andere hoorn ligt en eigenlijk met zijn rug richting de uitgang. En er op die manier nooit niet uit kan. En als op die manier de geboorte begint en het veulen ligt op die manier, dan heeft het veulen eigenlijk relatief weinig te lijden. Want ja, hij ligt niet met zijn neus en zijn borst al in het bekken. Dus er wordt weinig druk op gezet. Dus dat veulen heeft het vaak net iets makkelijker dan een veulen wat op een andere manier verkeerd ligt en eruit moet. Dus ja, de prognose voor veulentjes bij een keizersnede van het Friese paard is net iets beter dan van een warmbloed. Hier zie je een keizersnede, wat foto's die gemaakt zijn van een keizersnede van vorig jaar, van de heer Sipma. Ja, je ziet al aan deze foto, dat zijn heel intensieve acties. Er zijn veel mensen nodig, want je hebt eigenlijk 2 patiënten, de merrie en het veulen. Een moeilijke narcose vergt een enorme team effort om zo'n veulentje en merrie er doorheen te krijgen. Maar als dat dan lukt, dan is dat ook natuurlijk mega gaaf en altijd een geweldige actie. Ja, dus het is heel mooi dat het allemaal kan. Het geeft wel meteen, dit veulentje heeft het hartstikke goed gedaan, is goed er doorheen gekomen. Maar het geeft meteen wel vrij veel risico's ook voor dit veulen. Als je het niet doet, dan ging je dood. Dus ja, moest wel. Maar zo'n veulentje komt eigenlijk onder narcose ter wereld. Moet wakker worden uit die narcose. En tot de tijd dat hij echt nog niet helemaal zelf ademt en wakker is het heel spannend. En we hebben een resuscitatieprotocol. Dus zo'n veulen wordt heel snel geëvalueerd op ademhaling aanwezig, ja, nee. Hartslag boven of onder bepaalde waardes, moet worden beademd of hartmassage krijgen, zuurstof toegediend krijgen, geïntubeerd worden. Dat is een hele heftige paar minuten. En als je het veulen daar dan doorheen krijgt, dan is het daarna nog best wel spannend of hij niet zo heel veel zuurstoftekort heeft gekregen door deze ingreep. Soms is hartmassage wel dat soort dingen niet voldoende en moet er bijvoorbeeld nog adrenaline toegediend worden. Nou, je kunt je voorstellen, een heel circus. En deze veulentjes hebben dus best wel een relatief grote kans om een dummy te worden, een neonatal maladjustment syndrome. Dat is dan door hypoxie, door zuurstoftekort dat gebeurt. Een ander risicofactor die al in die lijst stond, was het niet geaccepteerd worden door de merrie. En dat zien we na een keizersnee ook nog wel eens. Wordt ook wel eens natuurlijk bij een gewone geboorte gezien dat de merrie het veulen niet wil accepteren. Het geeft meteen gewoon heel veel risico's voor het veulen, verwondingen, geschopt worden, maar ook gewoon het niet op tijd kunnen drinken van biest. Dus allemaal, ja, dit zijn sectioveulens. Men denkt dan, oh, hij leeft, hij ademt. Merrie en veulen staan weer in de box. Maar dan komt er nog best wel even een spannende tijd daarna. Van, wordt dat veulentje niet alsnog ziek? Maar goed, dat weten we dan natuurlijk, dat eraan zit te komen. Kunnen we ook alles meteen aan doen om dat te proberen voorkomen. Dystocia, het niet goed vorderen van de geboorte en te vroeg loslaten van de placenta, dus een redback delivery, allemaal risicofactoren die bij moeilijke partes, moeilijke veulenen aan bod komen. Nou, wat is dan normaal als hij net geboren is? In principe, dit is voor een gewone geboorte, niet voor meteen na een keizersnee, maar hoe hoort het veulen zich te gedragen? Ik denk dat dit een handig lijstje is voor jezelf om gewoon te hebben liggen, als je niet al te vaak veulens krijgt, zeker. Om te weten wat is nu normaal. Nou, hij moet normaal ademen, een hartslag hebben binnen een minuut na de geboorte. Hij moet zich al heel rap rechtop kunnen liggen. Een oprichtreflex, dat hij zo gaat liggen als op de foto rechts daar, binnen 5 minuten. Dan moet hij ook al willen zuigen, een normale zuigreflex hebben en al redelijk rap pogingen tot staan doen. Nou, het allerbelangrijkste wat ik uit dit rijtje wil benadrukken is dat hij toch echt wel binnen 2 uur zelf moet kunnen drinken uit dat uier. En als hij dat niet zelf kan, dat hij dan geholpen moet worden. Want hoe sneller die drinkt, hoe beter. Als hij zich niet aan deze regels houdt, een reden om contact op te nemen met je dierenarts en te overleggen in ieder geval. Omdat hij dan gewoon al meer risico heeft om ziek te worden in de toekomst. Het zijn gewoon mega kwetsbare neonaten. Als ze niet op tijd drinken, een van de dingen die soms vergeten wordt, ze raken ook in hypothermie. Dus ze worden te koud. Ze krijgen problemen met hun temperatuur op peil houden. Op fotootje zie je de gloed van het licht. We doen al snel een warmtelampje bij dit soort veulentjes, zeker vroeg in het seizoen, om ze een beetje te helpen. Als ze het echt zeg maar een hypothermie hebben doordat ze te weinig drinken,
krijgen ze uiteindelijk ook wel failure of passive transfer. Dus dat ze niet voldoende antistoffen binnenkrijgen met drinken. En dat vertraagd staan en vertraagd aan het drinken gaan leidt tot beide bovenstaande dingen. Dus het zijn hele belangrijke, heel vroeg in het verhaal staande risicofactoren. Eigenlijk de eerste 2-3 uur na de geboorte kan dit al helemaal mis zijn gegaan. En heb je dus al meer risico dat dan de komende weken dat veulentje alsnog ziek wordt. Dus belangrijk om dat te herkennen. Nou, we hebben, elk jaar maken we veulenpakketjes voor nieuwe veulen-eigenaren. Is misschien leuk mocht je niet zo heel vaak een veulen krijgen om zo'n pakketje te hebben. En dit soort dingen. Er zit een papier in met al die richtlijnen geplastificeerd erin, zodat je dat bij je stal kan hebben liggen. En wat kleine hulpmiddelen, zoals wat een klismaatje, een navelklemmetje zit erin. Kleine dingen. En ik weet niet eens wat het veulenpakketje precies kost, maar het zal een paar tientjes zijn. Dus misschien leuk om erbij te hebben, gewoon handig. Drinken, die biest. Waarom is dat nou voor een paard zo belangrijk, hè, die biest? Bij mensen hoor je er eigenlijk nooit zoveel over. Nou, dat klopt. Paarden worden geboren zonder antistoffen. En dat komt omdat de placenta van een paard, dat is de meest luxe versie die er bestaat, met alle extra's erbovenop en eraan. En dat noem je een epitheliochoriale placenta. Nou, dat betekent eigenlijk gewoon dat die 6-lagig is. En waar die bij een mens bijvoorbeeld 3-lagig is, of 4-lagig, ik weet het eigenlijk niet eens precies, ik ben geen mensendokter. Maar in ieder geval een stuk minder uitgebreid. En dat zorgt ervoor dat bij een paard de antistoffen, dus de immunoglobulines, niet door de placenta heen komen en niet in het bloed van het veulen terechtkomen tijdens de dracht. Hij is ook mooi afgeschermd van de rode bloedcellen van de merrie. Hij is wel passabel voor zuurstof, CO2, glucose en afvalstoffen, maar dus niet passabel voor die antistoffen. En dat betekent dat hij eigenlijk dus wordt geboren zonder afweer. In die biest zitten immunoglobulines, die antistoffen, IgG's, maar ook IgA's. En die zijn heel belangrijk voor de lokale afweer in de darm. En ja, als hij die natuurlijk niet voldoende binnenkrijgt, dan gaat het al gauw mis. Er is één aandoening waarbij veulentjes dus geen biest mogen drinken. Dat is neonatale isoerytrolyse. En dat is eigenlijk een immuungemedieerde bloedarmoede, waarbij antistoffen van de merrie, en de merrie heeft dan antistoffen gemaakt tegen andere bloedgroepen. En de bloedgroepen die het meeste dat veroorzaken zijn AA en QA. En als ze daar antistoffen tegen heeft gemaakt, dan zitten die dus ook in haar biest. En als dat veulen toevallig die bloedgroep heeft, ja, dan heeft hij pech. Want dan worden langzamerhand zijn eigen rode bloedlichaampjes afgebroken door de antistoffen uit de biest. En die antistoffen ontwikkelt zo'n merrie meestal doordat ze tijdens de dracht bijvoorbeeld kleine bloedingen in die placenta heeft gehad, waardoor er toch contact is gekomen tussen haar bloed en dat van het veulen. Of bijvoorbeeld tijdens vorige geboortes. Dus het zijn vaak merries die al meerdere veulentjes hebben gehad. Of bijvoorbeeld als jouw merrie eerder in haar leven bloedtransfusies heeft gehad. Dus bloed nodig heeft gehad omdat ze een grote bloeding had bijvoorbeeld. Dan kan ze ook eventueel antistoffen maken tegen het bloed van wat ze heeft ontvangen. Nou, zo'n veulentje wordt dan kanariegeel eigenlijk. Dat zijn de afvalstoffen, de afbraakstoffen eigenlijk moet ik zeggen, van de rode bloedcellen. Die kleuren het veulen echt knalgeel. Het veulen zal ook heel sloom worden. Hij heeft een ernstige bloedarmoede. Je kunt dat zien op het plaatje links. Daar zie je links een buis met mooi normaal geel helder plasma. En onderin is een afgedraaide buis, een normale hoeveelheid rode bloedcellen. Dat is die donkerzwarte laag eigenlijk. Nou, daarnaast zie je een buisje van een veulen met isoerytrolyse. En dan zie je dat er eigenlijk alleen maar rode bloedcellen helemaal onderin zitten. Dat is ongeveer 10%, nog minder waarschijnlijk, van zijn totale bloedvolume. Dus dat is heel erg laag. En in die rode bloedcellen, daarmee transporteert die zuurstof door zijn bloedbaan heen naar zijn organen. Dus als daar er maar heel weinig nog van zijn, ja, dan ga je langzaam dood. Dat bloed is ook heel rood van kleur. Hè. Wat er bovenin, dat plasma, is heel erg rood gekleurd. En dat komt ook weer door die afval- of afbraakstoffen van de rode bloedcellen. Die kleuren ook de urine donker. Hè. Dat buisje rechts op de foto is een urinestaal van zo'n veulentje. En dat is heel bruin door de bilirubines, de afbraakproducten van dat rode bloedcellen. Zo'n veulen moet behandeld worden met bloedtransfusies. Hij is enorm at risk om allerlei andere ziektes in de tussentijd op te lopen. Is heel erg zwak, kan vaak niet zelf drinken, dus heeft verpleging nodig.
Dat zijn ernstig zieke veulens. En dit zijn ziektes die toch nog relatief vaak voorkomen. Maar een redelijke prevalentie wordt geschat op ongeveer 2%. Verschilt een beetje per ras. Bijvoorbeeld dravers wordt het op 4% geschat, bij volbloeden op 2%. Ik denk dat wij in de kliniek zien redelijk veel vriezen en redelijk veel warmbloeden. Dat een 2% misschien een goede inschatting is, maar is moeilijk te zeggen. Het is iets wat, als je het al eerder aan de hand hebt gehad, in ieder geval wel te voorkomen is. En daarom besteden we er hier ook aandacht aan. Dus als je een merrie hebt die in het verleden een veulen heeft gehad met deze aandoening, dan weet je dat ze dus af en toe antistoffen maakt tegen andere bloedgroepen. Wat je dan het beste doet, is de laatste maand van de dracht een serumbuis afnemen, een bloedbuis afnemen van die merrie. En dat sturen we dan op. En wij sturen het meestal naar Engeland. Heb je ongeveer met een week uitslag. Kost iets van €40 of zo. Nou, dat zijn de kosten nog niet. En daar wordt dan eigenlijk in getest, heeft die merrie tegen allerlei soorten bloedgroepen, breekt zij bloed af. Heeft ze hemolytische of agglutinerende antistoffen, antibodies. Dus dat zijn die antistoffen die rode bloedcellen willen afbreken. Nou, als dat natuurlijk aan de hand is, dan zouden we in ieder geval willen voorkomen dat veulen de biest drinkt van haar eigen merrie. Melk je de biest uit en gooi je het weg. En moet je dus op voorhand al regelen dat je een andere biestbron hebt voor dat veulen. Dat kan van een andere merrie op stal zijn. Je kunt rustig 400-500 milliliter van zo'n merrie uitmelken van een andere merrie van jou op stal en dat invriezen. En je kan dat ook nog wel een jaartje en soms nog wel ietsje langer zelfs bewaren. Dus dat is nooit een verkeerd idee om te doen, zodat je wat biest van je eigen merries hebt in de vriezer liggen. Waarom moet dat dan op tijd? Die biest, waarom moet dat nou zo rap ook in dat veulen? Nou, aan de ene kant omdat het veulen ongeveer 12 tot 24 uur die biest echt goed kan opnemen. De eerste 12 uur kan die het beste die antistoffen absorberen. En daarna sluit wat we de darmbarrière noemen, dan sluit die. En dan kan het er niet meer doorheen. Dus het moet op tijd om die reden, maar ook om de reden dat als hij eerst 12 uur lang door die box heen loopt te schuifelen en overal al aan heeft gezeten met zijn mond en overal aan heeft gelikt, heeft hij al heel veel bacteriën uit de omgeving opgenomen, misschien ook al virussen, dan noem het maar op, zonder dat hij enige vorm van afweer aan boord heeft. Dus ja, groter risico op diarree en op andere problemen, andere infectieziektes. Dus probeer te zorgen dat zo'n veulen niet eerst die hele box doorheen schuift, maar gewoon rap aan het uier zit. De eerste 8 uur zijn eigenlijk de meest efficiënte opname. Dan kan die het supergoed absorberen en daarna wordt het al wel redelijk rap minder. Tot ongeveer 24 uur kan die nog wel uit biest antistoffen absorberen, maar het neemt heel rap af. Je moet ongeveer zien dat ze binnen die eerste 8 uur ongeveer 85% van de antistoffen opnemen. Dus dat is heel belangrijk. Als je dat zeg maar zou moeten zelf doen, omdat bijvoorbeeld de merrie is overleden of de merrie heeft geen biest, dan zou je ongeveer 2 liter biest in de eerste 8 uur willen toedienen. Nou, komt erop neer dat je elke 2 uur dus ongeveer een flesje van 500 milliliter erin moet zien te krijgen. En soms krijgen wij mensen met een paard in de kliniek, waarvan ze dan vertellen heel trots van, nou, hij is vannacht geboren en hij heeft in de afgelopen 12 uur 200 milliliter gedronken. Jee. Nou, dan zie je dus hier, dan heeft het veulen een ontzettende achterstand eigenlijk al opgelopen. Het is niet te vergelijken met hoeveelheden die mensen bijvoorbeeld, baby's drinken. Dus als je het veulen, het gaat gewoon goed en je wil ongeveer weten hoeveel doet zo'n gezond veulen dan. Je weet natuurlijk nooit exact hoeveel die nou doorslikt en hoeveel die opdrinkt als hij bij de merrie drinkt. Komt erop neer dat hij ongeveer 6 tot 7 keer per uur gaat staan om te drinken. En dan drinkt hij ongeveer 1 à 2 minuten achter elkaar. Dus dat is een normale frequentie. Dus als je het veulen maar 1 keer in de 2 uur een keer ziet opstaan en dan ziet rommelen bij het uier, dan weet je eigenlijk al dat het niet voldoende is. Op de foto hier rechts zie je een veulen die is aan een andere merrie is geadopteerd. Een niet-Fries veulen bij een Friese merrie, waar de merrie het veulen had verloren en het veulentje geen moeder meer had. Dat is altijd een heel dankbaar geheel als dat lukt. En kan ervoor zorgen dat veulen dus wel goede biest binnen kan krijgen en een goed leven kan hebben. Een goede start kan hebben. Nou, waarom zou het, als het niet lukt, dan noemen we dat dus failure of passive transfer of immunoglobulines van antistoffen. Dus de passieve opname van die antistoffen die gebeurt door het gewoon op te drinken, die biest, is dan niet gelukt. En redenen daarvoor
Het kan zijn dat er bijvoorbeeld niet voldoende goede kwaliteit biest is bij jouw merrie. Dat zou kunnen. Dus de kwaliteit van de biest bekijken is belangrijk. Daar hebben we zo nog even een slide over. Hoe weet je dan of dat het goede biest is die ze heeft? Bijvoorbeeld niet goed kunnen gaan staan. Dat kan ook een reden zijn om niet goed aan het uier te kunnen komen of niet vaak genoeg. Bijvoorbeeld als een veulen een ernstige standsafwijking heeft. Dit is een veulen wat aan geopereerd is aan een standsafwijking. Als ze heel kromme benen hebben of bijvoorbeeld te strakke buigpezen en daardoor niet goed in de benen kunnen komen. Het kan ook zijn dat het veulen al voor de geboorte ziek is geworden, dus dat hij eigenlijk al ziek of zwak ter wereld komt. Dat kan omdat hij bijvoorbeeld dus al een infectie in de baarmoeder had opgelopen. Dat kan zijn omdat hij tijdens de geboorte zuurstoftekort krijgt, of dat het een hele zware geboorte is geweest. Of dat hij meconium, darmpek heeft ingeademd. Allemaal redenen waardoor je niet goed aan het uien kan komen, omdat je gewoon niet sterk genoeg bent. Als de biestal is weggelekt voordat het veulen is geboren, is ook natuurlijk een lastig probleem. De premature lactatie, als de biestal weg is, ja, dan kan het veulen die natuurlijk niet meer binnenkrijgen. En ja, sterfte van de merrie of het niet accepteren van het veulen, doordat de bonding niet goed is gegaan, zorgt er soms ook voor dat een veulen gewoon geen biest heeft binnengekregen. Maar dat is dan vaak wel iets wat je misschien zou kunnen voorkomen als je gewoon heel snel erbij bent en op zoek gaat naar biest. Nou, hier hebben we dan even inderdaad de verschillende dingen, de verschillende risicofactoren weer terug in hetzelfde lijstje. Hypothermie, als hij niet voldoende drinkt, krijgt hij energietekort en krijgt hij het koud. En daardoor gaat hij nog minder drinken en wordt het een vicieuze cirkel. Leidt tot failure of passive transfer, dus niet voldoende antistoffen binnenkrijgen en daardoor een grotere kans om ziektes te ontwikkelen. Ook het vertraagd gaan staan of niet op tijd drinken, niet geaccepteerd worden door de merrie, heel belangrijk daarbij. Als de merrie ziek is geweest voor de geboorte en daardoor bijvoorbeeld slechte melkproductie heeft, niet voldoende opgeuierd is of geen biest heeft op het moment van de geboorte, is ook een heel vervelend probleem. Dingen die uiteraard tot problemen gaan leiden voor je veulentje. Nou, gevolgen van onvoldoende biest, dit hebben we eigenlijk al een beetje doorgesproken. Dus te weinig afweer aan boord, infecties, vaker infecties, ernstigere infecties, daar zelfs aan dood kunnen gaan. Energietekort, daardoor ook afkoelen en hypothermie ontwikkelen. En uitdrogen, heel belangrijk. Nou, ze zijn dan dus vatbaarder voor ziektes. Ik heb hier een rijtje van redelijk de meest voorkomende ziektes eigenlijk die we bij veulens zien. Eigenlijk met stip op 1, sepsis, diarree, navelontstekingen, longontstekingen en gewrichtsontstekingen. Als een veulen niet voldoende biest drinkt, dan is een van de dingen die dat soms ook al een beetje verklapt, is dat ze niet van de darmpek afkomen. Dus dat ze een meconiumobstipatie hebben. Biest werkt laxerend en als ze hun maag vullen, zijn er ook nog reflexen die optreden in de darm. Maag vult, dan trekt de dikke darm samen en gaat die werken om de darmpek eruit te werken. Dus als we een veulentje zien, dit is een foto van een veulentje wat een dauerklisma krijgt, dus een wat langer klisma om van de darmpek verder af te komen. Dan is het opletten of dat veulen niet eigenlijk stiekem dus ook te weinig antistoffen binnen heeft gekregen, omdat ze vaak te weinig biest hebben gehad. Dus dat is een beetje een alarmbelletje als hij niet goed van de meconium afkomt. Nou, heel belangrijk om je veulentje dus te controleren na de geboorte of dat hij voldoende antistoffen heeft binnengekregen. Als je weet namelijk dat het te laag is, dan kun je, als je daar redelijk vlot bij bent, eventueel nog kun je het dan nog oplossen door biest per fles of biest per sonde bij te geven. Als het al wat later is, of zeker als het al een slap of een wat ziekere veulen is, ja, dan is het eigenlijk handig om meteen te kiezen voor plasma per infuus of bijvoorbeeld naar de kliniek toe te gaan. Kan ook thuis toegediend worden. We hebben bij ons op de kliniek, dat zijn de 3 foto's onderaan, dat zijn 3 van onze bloeddonoren. We hebben een stuk of 8 of volgens mij zelfs nu al meer op dit moment, paarden die in ons eigen eigendom zijn. En die wonen op een locatie net iets buiten de kliniek, zeg maar. Wonen daar gezellig op het Frieske Gay. En die geven 1 keer per maand bloed. En de rest van de maand kunnen ze een beetje lanterfanten. En dat zijn helden, want die hebben echt al honderden, als niet duizenden veulentjes gered. Doordat we van die paarden, als we ze bloed afnemen, het plasma invriezen en klaar hebben liggen om aan die zieke veulentjes toe te dienen als ze niet voldoende antistoffen binnen hebben. En dat is, als we geen bloeddonoren hadden, als we geen plasma hadden voor de veulentjes, dan hadden we echt een ontzettend veel lager overlevingspercentage van zieke veulentjes.
Als je je veulen moet bijvoeden, is het belangrijk om te weten dat je de melk niet even in zijn longen giet. Je bent al snel geneigd om die fles lekker omhoog zo te kiepen en goed zo naar binnen te gieten. De veulen wil heel graag zo met zijn hoofd omhoog drinken. Maar daarmee heb je best wel kans, zeker als dat een wat slapper veulen is, dat hij daarmee de melk zich verslikt en het in zijn longen terechtkomt. Dus belangrijk, zoals links op de foto, dat je de fles niet heel erg naar boven kiept en dat je je arm over zijn hoofd heen houdt om hem een beetje het gevoel te geven van in een lies van een merrie te zitten. Als het lukt, als we echt een moederloos veulen bijvoorbeeld hebben, zonder dat daar echt een geadopteerde merrie bij zit, hij moet uit een, bijvoorbeeld zoals een isoerytrolyse veulen tijdelijk melk drinken van een andere bron. Dan is het veiliger nog als je het uit een bakje leert drinken. Maar goed, dat snappen ze niet allemaal meteen. Dus dat is even oefenen. Dat vergt bepaald geduld en talent van degene die ze dat toedient. Ik heb hier nog een keer een foto van als je dan toch een veulentje moet met de fles geven. Hoe je dan die fles houdt, dat je hem dus niet helemaal naar boven kiept. En dat je hem onder je arm door te drinken geeft. En als je een veulen moet bijvoeden, is het ook heel handig, zeker als hij in het begin niet bij de merrie mag drinken, dat je hem bijvoedt, zelfs al is het per sonde, maar dat je dat onder het uier doet. Dus dat je de fles bij het uier houdt en dat het veulen weet, als ik onder het uier ben, daar heb ik in ieder geval, gaat mijn hongergevoel weg, daar kan ik drinken. Als je dat altijd gewoon bij het deurtje doet, dan associeert hij dat heel snel gewoon echt met jou en niet meer drinken bij de merrie. En is het heel moeilijk om het daarna nog weer aan ze te leren. Kost het veel meer moeite. Dus wij geven het liefst altijd de fles onder het uier bij de merrie als de merrie dat toelaat. Nou, het herkennen van ziekte, dat is heel belangrijk. Dat je beseft dat veulens zich anders gedragen dan volwassen paarden en dat je daarmee soms bepaalde tekenen kan missen. Ziekte, een algemene ziekte bij een veulen, sloom zijn. Dit veulen staat te slapen. Nou zien we natuurlijk allemaal dat dit veulen niet goed is, maar veulens die staan te slapen, dus ze staan, maar ze zijn niet aan het drinken, ze lopen niet rond, ze interacteren niet met de merrie, dat is afwijkend. Een veulen ligt ofwel plat op zijn zij te slapen, of hij is aan het drinken, maar hij moet niet staand te slapen. Ook een veulen wat sternaal ligt te slapen, zo rechtop met zijn hoofd zo in het stro, als dat een neonaat is, dan moet ook al een trigger zijn van is dit niet een veulen wat misschien buikpijn heeft of niet in orde is. Nou, niet voldoende drinken, waar ga je dat al snel aan zien? Het uier van het merrie vooral, dat het uier vol staat en pijnlijk is. Het veulen zal langzaam natuurlijk achteruit gaan, wordt slomer, droogt uit, krijgt daardoor koude beentjes, koude oren. Oogleden kunnen langzaamaan naar binnen krullen. Dat is een van de complicaties als ze dan gedehydreerd zijn. Hier op de foto zie je dat de oogleden naar buiten zijn gehecht, omdat anders continu de binnenkant van de wimpers over het hoornvlies heen schaaft en daarmee de boel beschadigt. Heel belangrijk, als je dan denkt hij is niet in orde, temperaturen. En let niet alleen op koorts, dus meer dan 38,7, maar ook of dat een veulen geen ondertemperatuur, dus hypothermie, ontwikkelt. Als hij zeker heel jong is en niet voldoende drinkt, zal hij langzaamaan ondertemperatuur krijgen. En als je dat merkt, dan is er serieus iets aan de hand. En wil je eigenlijk rap intervenen, zeg maar. Als wij veulentjes die echt heel erg onderkoeld zijn binnenkrijgen, dan zorgen we dat ze heel snel aan het infuus komen. Warm infuus, waar ook glucose in zit. Omdat ze meestal onder temperatuur ontwikkeld hebben, dat ze niet hebben gedronken, ziek zijn, heel weinig glucose nog in hun bloed hebben. En als je ze dan eerst opwarmt en dan pas glucose geeft, dan is dat soms juist het laatste zetje. Dan breng je het metabolisme op gang zonder dat er nog iets van suikers in het bloed zijn. En dan kiept hij dood. Dus daar moet je op letten. En lekkere kruikjes, warmtelampen. Een van de meest voorkomende oorzaken van ziekte en ook doodgaan bij veulens is sepsis. Maar wat is sepsis? Dat is eigenlijk de gehele respons, het antwoord van het lichaam op micro-organismen zoals bacteriën en de producten die bacteriën maken. En dat zijn gifstoffen zoals toxines. En de respons van het lichaam, dat is een inflammatory, een ontstekingsrespons met allerlei factoren die vrij worden gezet door het lichaam die in het bloed komen. En die zorgen voor een enorme staat van ontsteking in het lichaam. Daardoor ontstaat bijvoorbeeld ook koorts. Neonaten doen niet altijd koorts, maar bij volwassenen bijvoorbeeld wel. Als dat allemaal helemaal misgaat en escaleert, dan krijg je uiteindelijk multi-organ failure en
sterft zo'n dier. Nou, dit is iets wat elke diersoort kan krijgen, mensen ook, maar wat bij veulens relatief veel voorkomt. En dat heeft alles te maken met het feit dat ze relatief vaak geboren worden en dan te weinig antistoffen binnenkrijgen. Heel vaak, als wij sepsisveulens worden vaak opgenomen in de kliniek, zijn ernstig ziek. Als die dan opgenomen worden, dan heel vaak kunnen ze die primaire infectie wel overleven. Maar wat altijd heel belangrijk is om te weten dat daarna zijn we meestal nog niet helemaal safe, omdat ze toch wel relatief vaak complicaties ontwikkelen. En die complicaties zijn dan bijvoorbeeld dingen als gewrichtsontstekingen die een slechte prognose met zich meebrengen. Zeker als daar bijvoorbeeld pas laat achter gekomen wordt. Als een veulen al met gewrichtsontsteking een aantal dagen staat, is de prognose daarvan voor de lange termijn veel slechter dan wanneer je daar heel rap op actie onderneemt. Dus de complicaties die later ontstaan in de weken erna, zeg maar, zijn soms dan toch nog funest. Nou, voor dit ziektebeeld, voor sepsis, zijn er heel veel verschillende risicofactoren. Het zijn ze eigenlijk bijna allemaal die we in die lijst hadden staan. Het zijn dingen voor de geboorte, tijdens de geboorte, maar ook na de geboorte nog. En de infecties die ze zeg maar oplopen, die bacteriën, die micro-organismes die binnenkomen, die kunnen heel lokaal binnenkomen en lokaal een infectie geven. En dan in het gehele lichaam zo'n ontstekingsrespons op gang brengen, bijvoorbeeld bij een longontsteking. Ze kunnen ook binnenkomen, bijvoorbeeld via de navel of via van die lichtplekken, maar ook via het darmkanaal. Zie die hele box eens even is er rondgescheumd. En dan daarna het hele lichaam doorreizen via het bloed. Nou, dat heet dan een sepsis. Daar is veulen heel erg ziek van, slap. Zal niet eigenlijk al die ziekteverschijnselen, die algemene ziekteverschijnselen die we net genoemd hebben, laten zien. Nou, een van de onderdelen van het lichaam die je bij een veulen dus wat mij betreft elke dag eventjes bekijkt, zeker bij de neonaten, is de navel. Aan de rechterkant op deze slide zie je navelontstekingen, abscessen, vieze bacteriële problemen die daar naar binnen zijn geslopen en daar langzaamaan het lichaam in kruipen. Die kunnen zoals tot in de lever, langs de blaas, heel diep het lichaam ingaan. Dat is echt niet alleen dat puntje wat daar buiten steekt, dat kan 20, 30 centimeter diep naar binnen groeien. Nou, dan kun je je voorstellen dat daar een heel ziek veulen van ontstaat en dat daar vandaan een soort van strooien van bacteriën het lichaam in gebeurt en dat er op andere plekken problemen kunnen ontstaan. Nou, een leknavel op links, als je het veulen ziet urineren, kijk altijd even, komt dat echt uit de juiste openingen of komt het ook uit de navel lopen? Als het uit de navel komt, dan noemen we dat een leknavel of een patente urachus. Dat is eigenlijk de intrauterine, dus de route van plassen in de baarmoeder geweest. En die hoort te sluiten rond de geboorte, na de geboorte. En dan moet hij daar niet meer uit plassen. Als dat wel gebeurt, dan is dat dus een ingang naar binnen, het lichaam in. Geeft dat risico op dit soort ontstekingen en dus ook weer op sepsis. Dus als je dit ziet, nou, dat is echt een teken. Alles op deze slide eigenlijk. Dierenarts erbij, dat die zal antibiotica nodig hebben en onderzoeken hoe ernstig het ervoor staat. Om te voorkomen dat die ernstigere problemen zal ontwikkelen. Nou, naveldesinfectie, een belangrijk onderdeel van het management. Hoort er gewoon bij wat mij betreft. Liefst met chlorhexidine oplossing, bijvoorbeeld in 70% alcohol. Sommige mensen gebruiken betadine, jodium kan op zich ook. Op dit moment is dit het meest aangewezen, omdat het minste irritatie van de huid eromheen geeft. En die betadine navels die kunnen soms wat te vroeg afbrokkelen en dan weer gaan lekken daarna, zoals op die patente urachus. Maar goed, beter jodium dan niks. En mocht die nabloeden na de geboorte, hebben we al besproken, navelklemmetje, geen rolladetouw. Vanuit die sepsis kun je dus ontstekingen en infecties in de gewrichten ontwikkelen. Een veulen met een dikke sprong of met een dikke knie en koorts en daar kreupel aan is echt sterk verdacht van een sepsis, een septische artritis noemen we dat. Dan zit er een infectie in dat gewricht en die bacterie gaat daar graag zitten, die sloopt daar alles om zich heen en moet snel en agressief eigenlijk behandeld worden. Hoe sneller zo'n dier gespoeld wordt, want dat is eigenlijk een van de belangrijkste delen van de behandeling, is dat het gewricht schoongespoeld wordt. Dat alle troep eruit is, want die bacteriën gaan overal lekker daar in die membranen van het gewricht zitten en zich verstoppen voor antibiotica die je bijvoorbeeld in het bloed geeft. Uiteraard hoort er ook antibiotica en ontstekingsremmers en verbanden meestal bij. Soms het geven van plasma. Vaak zijn dit veulens met een failure of passive transfer.
Op de rechterfoto zie je een dikke voorknie, vergeleken met links. Je kunt het beste als je een veulen hebt, gewoon even elke dag kijken. Heeft hij geen dikke sprongen, dikke knieën, even je hand erlangs, dan weet je wat is normaal. En als je maar twijfelt, gewoon even de dierenarts bellen en hem daar even goed op wijzen. Als een veulen septisch is geweest, dan is nog iets wat niet altijd wordt gezien, maar wat soms ook wel het primair in het oog springende probleem voor de eigenaar kan zijn, dat ze gele ogen ontwikkelen. Dat er een ontsteking, eigenlijk ook een ontstekingsreactie op gang komt door die bacteriële sepsis in de ogen. Een soort uveitis, een soort maanblindheidsreactie eigenlijk. En wij kijken dus bijvoorbeeld de veulens die bij ons in de kliniek liggen, worden elke dag altijd even in de ogen ook gekeken om te zien, ja, is dat niet ook aan de hand? Dus dat is een belangrijk punt om ook te bekijken. En zoals ik net al zei, al die risicofactoren die we al eerder genoemd hebben, zijn allemaal risicofactoren om sepsis te ontwikkelen. Sepsis is eigenlijk het vervelende eindstadium van een heleboel van deze dingen. En is een complicatie die bij heel veel neonate ziektes kan optreden. Dus zeer belangrijk om in de gaten te houden. Nou, het herkennen van zo'n risicoveulen als je weet, mijn IgG is te laag, we hebben de biestopname gecontroleerd, hij is te laag, dan weten we al, dit is een risicoveulen voor bijvoorbeeld een sepsis te ontwikkelen. Soms weet je al aan de hand van de placenta dat er problemen waren. Misschien dat er al een placentitis tijdens de dracht was gediagnosticeerd. Of als hij eruit komt, dat je merkt dat die placenta onevenredig zwaar is ten opzichte van het gewicht van het veulen. Of dat er echt een lading pus uitkwam. Vieze foto hier. Placenta-probleem in de vorm van een redback delivery, dus dat de placenta te vroeg is losgelaten. Ook dat zijn problemen die heel gemakkelijk tot een risicoveulen kunnen leiden. En als die placenta dus te vroeg na het veulen eraf komt, dus binnen 30 minuten. Prematuriteit, een zware geboorte en ziekte van de merrie, alle drie heel belangrijke dingen. Als dat aan de hand is, weet dat je een veulen hebt wat risico's heeft om ziek te worden. En dus graag het liefst eerder dan later je veulen gewoon laten controleren. Die IgG-waardes laten controleren op de eerste dag. En niet te lang twijfelen. Niet nog een halve dag of een dag denken het gaat misschien wel. Maar je kunt echt beter eerder actie ondernemen. Want dan heb je meer kans dat het goed afloopt voor je veulentje. Want dit wil je uiteraard voorkomen. Nou, reduce the risk. Ik heb een slide gemaakt met nog een aantal. Dit zijn gewoon wat handvatten van oké, hoe kan ik dan proberen voorkomen dat mijn veulens worden blootgesteld aan die risico's. Het zijn eigenlijk allemaal hele logische dingen. Zorg voor schone omgeving, vers stro in de box na het veulenen. Het schoonmaken en desinfecteren van de afveulenstal. Als je een vaste stal gebruikt waar je veulens of waar je merries steeds veulenen en dat ze daar steeds nieuwe merries in gaan, maak hem schoon tussendoor. Als je aan het veulen zit, bijvoorbeeld om de navel schoon te maken, maar ook bijvoorbeeld als je hem wilt stimuleren om te drinken. Zorg dat je schone handen hebt, dat je ze gewassen hebt en dat je eventueel zelfs handschoentjes aandoet. En je wil niet met je vingers bacteriën introduceren in het mondje of aan de navel. De uierhygiëne, we hebben het aan het begin al gezegd, het schoonmaken van de uier, de achterhand van de merrie, overal waar het veulen eigenlijk doorheen komt met zijn neus en aan gaat zitten als hij op zoek is naar het uier. Ik wil graag dat dat gewoon netjes schoon is. Minder kans op diarree en problemen. Buiten de stal heb ik er gestaan, als je hem dan wast, zou het niet meer in de box doen, het wordt daar zo nat en vies. Beter even de kont naar buiten steken. Biest. Ja, we hebben het al gehad over wat is dan goede kwaliteit biest. Je wil graag dat hij goede kwaliteit krijgt, maar hoe weet je dan dat het goed is? Nou, sowieso verstandig om te kijken, even te melken aan dat uier. Komt daar daadwerkelijk biest uit en niet melk? En hoe herken je dat dan? Ja, aan de kleur en de dikte. Biest is vrij geel en een beetje dikker, een beetje custardachtig. Terwijl melk, als de biest eruit is en er komt melk, dan is het al witter en wat wateriger, zeg maar. Je kunt het op verschillende manieren ook echt testen en kwantificeren hoe goed de biest is. Een van de makkelijke dingen om te doen is dat bijvoorbeeld met een Brix-meter. Een Brix-meter is gewoon een refractometer, dus de breking van het licht. Je kijkt eigenlijk door een glaasje heen waar je een paar druppels van die biest op aanbrengt. En in een Brix-meter zit dan al dat plaatje hier rechts in beeld met die blauwe lijn op aangegeven wat de gehaltes moeten zijn van de biest om goed te zijn. Nou, boven de 22 wordt als goed aangegeven. Dus als dat een hele lage waarde heeft, dan weet je van dit is eigenlijk al een veulen, hij drinkt dit wel op, maar hier zit niet zo heel erg veel antistoffen in.
uiteraard zorgen dat hij dan op tijd ook die biest binnenkrijgt. En dat het, als je geen goede kwaliteit biest hebt, dat je een andere bron verzorgt. Die navelstrengzorg, ik zou zeggen de eerste 2-3 dagen zeker desinfectie en dat liefst 2 maal daags. En dan controleer je hem ook meteen om te zien of dat hij daar niet nat is of lekt of dat hij daar niet verdikt is. Als we dan hebben over andere soorten ziektes herkennen, dan is het dummy zijn echt een duidelijk afwijkend gedrag wat je moet gaan herkennen. En wat soms heel duidelijk is, zoals op deze 2 foto's. Onderaan zie je een veulen wat gewoon volledig in slaap is, helemaal weg is van de wereld. En rechts met zijn kromme oortjes en zijn slappe hoofd ook in slaap. Wat is een dummy? Een dummy, we noemen dat ook wel neonatal maladjustment syndrome. En er zijn verschillende theorieën over hoe die ziekte ontstaat. Het is ook een syndroom. Bij de meeste syndromen betekent dat we niet exact weten hoe het komt. En dat er meestal ook verschillende manieren van ontstaan van dat ziektebeeld zijn. Nou, één ding wat we wel weten is dat er als een dier hypoxieschade rondom de geboorte oploopt. Dus zuurstoftekort. Dat er schade aan de organen ontstaat. En dat het belangrijkste orgaan wat dan schade oploopt het zenuwstelsel is. Het centraal zenuwstelsel. En dat veulen en cefalopathie ontwikkelt, dus een hersenziekte eigenlijk. En dat is een neurologische ziekte die in principe van voorbijgaande aard dan is, als hij maar die tijd doorkomt. Naast dus zuurstofschade in de hersenen kan het ook zuurstofschade in de darmen geven. Dus geeft het necrotiserende dikke darm en dunne darmontstekingen, dat er echt gewoon stukken te weinig zuurstof tijdelijk hebben gekregen en afsterven. Maar ook bijvoorbeeld de nieren kunnen daar niet zo goed tegen. Oorzaken voor hypoxie rondom die geboorte zijn bijvoorbeeld dus weer de redback delivery, een dystocia, dus niet goed vorderende geboorte doordat het veulen bijvoorbeeld verkeerd ligt. Maar ook bijvoorbeeld zo'n placentitis, als een veulen uit een placenta wordt geboren die al langere tijd niet voldoende zuurstof doorlaat, dan kan die dus ook al wat chronisch hypoxie oplopen en dummy-achtig gedrag vertonen na de geboorte. Dat zijn dan bijvoorbeeld veulens die vaak meteen al dummy gedrag vertonen, meteen al als ze eruit komen, binnen 24 uur. Maar er zijn ook wel veulens die pas op latere leeftijd dit ontwikkelen. Dus tot 3-4 dagen na de geboorte. Nou, dat afwijkend gedrag, hoe ziet dat eruit? Het niet kunnen vinden van het uier, in een hoek staan van de box en daar proberen drinken. Afwijkende tongfunctie, niet goed kunnen zuigen. De tong uit de mond staan, die kunnen echt als een sukkeltje in de hoek staan, zeg maar. Ze kunnen blind lijken, maar zelfs ook blind zijn. Doordat de hersenfunctie zodanig slecht is dat ze echt niet zien. Ze kunnen afwijkend geluid maken. Daarom werden ze ook wel barkers genoemd. En ze kunnen dus inderdaad gewoon geen affiniteit met de merrie hebben. Of zelfs totaal niet op de omgeving reageren. Nou, er zijn heel veel gradaties van dit ziektebeeld. Van een beetje slap met wat weinig spiertonus tot epileptische aanvallen, comateus, ademstilstanden en gewoon sterven. En door alle gradaties eigenlijk van dit ziektebeeld drinken vaak te weinig, omdat ze niet weten waar het uier is of dat überhaupt niet proberen, niet kunnen slikken. En daardoor zijn ze at risk voor failure of passive transfer en sepsis. Die zuurstofschade, die hypoxie rondom de geboorte, dat is een pathogenese, dus een manier van ontwikkelen van deze ziekte die we al heel lang kennen. En er is nog niet zo heel lang geleden door Monica Eilman en John Madigan, 2 veulenspecialisten en neurologisch specialisten uit Amerika, onderzoek gedaan. En die hebben eigenlijk ontdekt dat een veulen in de baarmoeder een soort van intrauterine bewusteloosheid doormaakt. Dus die ligt een soort hormonaal in slaap. En daarom is hij daar redelijk rustig. Loopt hij niet de hele dag rond te stampen. Hij dobbert lekker in de warmte. Dus een combinatie van die factoren die remmend werken op zijn hersenfunctie en daardoor hem een beetje in slaap houden. Nou, die progesteronachtige stoffen die hier genoemd worden ook. Als het veulen geboren wordt, dan veranderen die stoffen. Dan worden die inhiberende stoffen minder na de geboorte, beginnen die af te nemen. En de stimulerende stoffen die worden getriggerd doordat een veulen druk op zijn borstkas krijgt. Dus tijdens de geboorte de druk van waarschijnlijk het bekken van de merrie zorgt ervoor dat de hersenen van dat veulen stimulerende hormonen beginnen vrij te zetten. Dat zijn die estradiol en noradrenaline. En daarnaast heb je input, ineens is er zicht, geluid, gaat de merrie aan hem likken, is het koud, is er allerlei input ten helemaal tegenovergestelde van hoe het denk ik in een baarmoeder is.
En dat is een normaal proces. Zo hoort het eigenlijk te gaan. Dat veulen wordt daardoor eigenlijk uit zijn slaaptoestand wakker en gaat gewoon normaal functioneren. Als een veulen hypoxie heeft, dus als er zuurstoftekort is, dan worden die inhiberende stoffen, die progesteronachtige metabolieten en adenosines, die worden verhoogd in het bloed van het veulen. En dit maakt denk ik een heel duidelijke link tussen dat we vroeger al wisten van dit hele verhaal, de zuurstofschade, als ook dat het dier hormonaal eigenlijk nog in een soort van slaaptoestand zit. Nou, zo zijn er nog een aantal dingen die we linken aan het neonatal maladjustment syndrome, zoals ontstekingsfactoren vanuit al tijdens de dracht opgelopen, tijdens bijvoorbeeld een placentitis of een infectie in het veulen al in de baarmoeder. Ook dat kan allemaal hier invloed op hebben. Maar ja, zaak is in ieder geval dat dit is belangrijke info, dat we weten dat dit bestaat. En hier hebben we een aantal beelden, een paar foto's van veulens zoals die eruit zien als dummyveulen. Die middelste foto onderaan, dat is een veulen dat een bloedtransfusie krijgt vanwege de isoerytrolyse. En zo'n veulen zou ook naderhand hypoxieschade kunnen hebben. Als hij heel laag heeft gezeten een tijdje in zijn hematocriet, als dat heel acuut verlopen is, dus een laag rode bloedcelgehalte heeft hij gewoon ook hypoxieschade, te weinig zuurstof in het lichaam. Foto links ook, dit veulentje ligt met opgetrokken voorbeentjes op een gekke manier te slapen. Als je je veulen zo ziet liggen, zou ik al een beetje getriggerd zijn van, voelt hij zich wel goed? Meestal als hij echt ontspannen ligt, ligt hij met zijn voorbeentjes ook gestrekt, lekker helemaal lang uit te slapen. Nou, dit veulentje heet Survivor, een prachtig klein mini paardje en ontzettend echt een dummy in optima forma geweest, maar je ziet op de rechterfoto, als ze de eerste paar dagen gewoon doorkomen en geen complicaties oplopen tijdens die periode dat ze eigenlijk zelf nog helemaal niks kunnen, als ze een soort van couveuse baby zijn, hebben ze in principe gewoon een goede prognose en kunnen ze daarna normaal functioneren. De dieren die echt epileptische aanvallen doen, die zodanige hypoxieschade hebben dat die hersenen insulten gaan krijgen, die hebben een slechtere prognose voor herstel. En de behandeling van deze veulens is behoorlijk intensief, zoals je je kan voorstellen. Ik heb hier nog wat extra risicofactoren aan die slide toegevoegd, omdat er nog een aantal dingen zijn die best wel hier tot aanleiding met problemen hier geven. Tweelingen hebben hier bijvoorbeeld ook ernstig veel kans op als ze het al redden tot uitgerekende datum. Omdat ze gewoon te weinig voedingsstoffen, maar ook zuurstof door de placenta kunnen krijgen. Die moeten ze met z'n tweeën delen. De redback deliveries, al die placenta-problemen. Ook oudere merries, die echt duidelijk geriatrisch, oudere bejaardere merries hebben soms kleinere placenta's en daardoor zuurstoftekort voor de veulens. En veulens die erg overdragen worden, hebben ook wat meer kans om NMS te ontwikkelen, om dummy te worden. En uiteraard de keizersnedes en ook de opgewekte geboortes. Ook dat zijn veulens die vaker niet klaar zijn om geboren te worden en niet wakker ter wereld komen. Nou, uit die onderzoeken van John Madigan en Monica Ailman kwam de Madigan Fall Squeeze als methode naar boven. En ik denk dat heel veel veuleneigenaren en fokkers deze methode wel al van gehoord hebben en het misschien ook al wel gebruiken. En dit is echt kan echt een toevoeging zijn in de behandeling van dummyveulens. Onderaan staan een paar tips. Het is vooral voor die veulens die al bijna geboren worden als dummy en het heel vroeg ontwikkeld hebben. Ze moeten geen ribfracturen hebben, want anders dan trek je zo een rib de long in en ben je verder van huis. En ze moeten uiteraard niet benauwd of septisch zijn. Het moeten niet hele erg zieke veulens zijn waar je dit bij wil doen. En je hebt daarvoor nodig gewoon een lang touw. En die moet niet al te dik zijn. En als je dan bedenkt hoe werkt dat dan, waarom zou je dat doen? Nou, je legt dat touw aan. Hier zie je op de foto's hoe dat dan wordt aangelegd. Dat is een bepaalde manier om het halsje om de borstkas heen. En op het moment dat je dat helemaal hebt aangelegd en je trekt dat langzaam aan, je zet daar redelijk wat druk op, dan gaat dat veulen liggen. Hetzelfde als wanneer je een jong veulen iets te strak vasthoudt met z'n tweeën bijvoorbeeld, dan laten ze zich ook vaak vallen. Het is een reflex. Ze gaan dan op de grond liggen en gaan eigenlijk een beetje in slaap. Nou, dat is het doel van wat er hier dan gebeurt. En wat er wordt nagebootst is eigenlijk 20 minuten lang de druk van het bekken van de merrie op de borstkas van het veulen. En na die 20 minuten laat je het touw los en hoop je dat hij een soort hormonale reset doet. Dat hij denkt, ik word hier nu geboren. Dat die hersenen zeg maar het sein krijgen.
inhiberende stoffen omlaag en stimulerende hormonen moeten omhoog. Ik moet wakker worden. En dit kan dus onderdeel zijn van een behandeling van dummyveulens. Maar je kunt je wel voorstellen, als ik net heb uitgelegd wat de verschillende manieren zijn waardoor dit onder andere ontstaat, dat als je natuurlijk ernstige hypoxieschade hebt, dat is niet ineens weg door dit. Die hormonale toestand wordt wel wakker gemaakt, maar alle ernstige schade in het lichaam die daar, in de hersenen, maar ook in de andere organen, ja, die is natuurlijk hier niet mee weg. Dus voor milde gevallen kan misschien dit soms al voldoende zijn. Maar voor ernstigere gevallen kan het onderdeel van de behandeling zijn, maar ja, zal het zeker niet het enige zijn wat je moet doen. Hoe herken je koliek bij veulentjes? Ziet er iets anders uit dan bij volwassen paarden. Een volwassen paard gooit zich op de grond, gaat rollen, is heel onrustig. Een beetje heftig beeld vaak. Veulens kunnen dat ook best wel een beetje stiekem doen. Foto rechtsboven, als je dat ziet, denk je natuurlijk wel, oei, wat is er aan de hand? Het stil liggen op de rug. Veulens met bijvoorbeeld maagklachten, die doen dat vaak. Die gaan het liefst zo liggen met hun pootjes allemaal in de lucht. Het veulentje daaronder met het staartje omhoog staat eigenlijk een beetje te flaggen. Met zijn staart omhoog afstaan, een beetje kwispelen. Vaak klachten die je ziet bij veulens met meconiumobstipatie. Dus die niet van de darmpek afkomen. Maar ook bij andere kolieken kunnen ze dat doen. Het zo liggen met de beentjes opgevouwen omhoog kan ook een teken van buikpijn zijn. Persen, overmatig persen met ofwel een holle ofwel een bolle rug, kan ook een teken van koliek zijn. Kreunen. Een beetje knarsetandachtig geluiden maken. Het zijn allemaal tekenen dat je moet denken, is er hier misschien buikpijn aan de hand? En dat kan, op deze manier zou je in een wat vroeger stadium dan in heftige koliek misschien al wat kunnen doen voor zo'n veulen. Nou, veulens kunnen koliek krijgen door echt allerlei oorzaken. Ongeveer alles wat een volwassen paard kan krijgen, kan een veulenhaast ook krijgen qua koliekoorzaken. Dus hij kan ook gewoon een slag in de dikke darm doen. Hij kan van alles doen. Maar er zijn een aantal dingen die relatief veel voorkomen. En daar is meconiumobstipatie de meest belangrijke van. Meconium hoort eigenlijk wel binnen een dag er zo'n beetje af te zijn. Maar kan soms nog enorme hoeveelheden in die dikke darm verzameld hebben. Het kan een heel klein beetje zijn wat er zit. Maar soms is er echt ontzettend veel meconium in een veulen. En zolang je nog geen hopjesvla zeg maar ziet, weet je dat er nog meconium zit. Ook al heb je al zo'n hoopje zien voorbij komen. Andere oorzaken voor koliek die we relatief vaak zien bij veulens zijn het ontwikkelen van diarree. Vaak zien we al eerst koliek, depressie, sloomheid, uitdrogingsverschijnselen, koorts, voordat je de diarree er aan de achterkant uit ziet spuiten. En zeker heel jonge veulens van 2, 3, 4 dagen oud kunnen heel acuut heel erg ziek worden van diarree. En dan is Clostridium, Difficile en Perfringens zijn heel veel voorkomende bij die hele jonge veulens, maar ook Salmonella kan dat. Bij ietsje oudere veulens zien we tot ongeveer 2 maanden heel vaak rotavirus. Dat is een van de meest voorkomende oorzaken van diarree. Of van ernstig ziekteverwekkende diarree. En dat is een ontzettend besmettelijk, vervelend virus. Wordt overgedragen door andere veulens, maar soms ook wel door volwassen dieren uitgescheiden. Dus als je dat eenmaal aan de gang hebt, dan kan dat echt als een lopend vuurtje door het bedrijf heen gaan. Zandopname, er zijn allerlei dingen die tot diarree kunnen leiden. Gaan ze niet allemaal bespreken in het kader van de tijd. Veulenhengstigheid heb ik even apart gezet. Veulenhengstigheidsdiarree is eigenlijk een fase waar het veulen doorheen gaat, waarbij die begint dingen te eten. De merrie wordt hengstig. Het valt meestal ongeveer rond die tijd, 10 tot 14 dagen, dat veulentje dan wat diarree ontwikkelt. Daarom noemen we het veulenhengstigheid. Het lijkt meer waarschijnlijk dat hij daadwerkelijk diarree ontwikkelt, doordat hij dan een darmflora begint te ontwikkelen. En dat hij begint een beetje hooi te knabbelen en een beetje zelf begint te eten naast het gewoon melk drinken. En daar reageert zo'n veulen dan vaak wat op met diarree. Parasitaire problemen zijn meer problemen eigenlijk voor oudere veulens. Ik heb de spoelworm er wel opgezet, maar dat is echt voor eerder 10 tot 16 weken oud. Vanaf dat moment kunnen ze eigenlijk daar pas last van krijgen. Een heel vaak voorkomend secundair probleem, wat we niet moeten vergeten, zijn maagzweren en zelfs zweren in het eerste stukje van de darm, in het duodenum. En die veulens die kwijlen, die schuimbekken soms, wat depressief, liggen inderdaad zo op hun rug. Zeker als je een veulen om een of andere reden een pijnstiller moet geven, NSAID's, bijvoorbeeld omdat hij een orthopedisch probleem heeft, geven we eigenlijk altijd maagwandbeschermers en soms zelfs maagzuurremmers bij, om maagzweren te voorkomen, want het is een heel gemakkelijk voorkomend probleem bij veulens.
En het andere, als een veulen diarree heeft, wat wij eigenlijk altijd doen, is het veulen een extra mogelijkheid om water te drinken erbij geven in de vorm van een drinkemmer. Heel vaak, eigenlijk meerdere keren per jaar krijgen we wel veulentjes in de kliniek toch binnen die thuis al aan de diarree waren en waarbij de eigenaar dan denkt, ja, hij krijgt diarree omdat hij water bijdrinkt. Maar die veulens die drinken dat water bij omdat ze uitdrogen en niet voldoende bij de merrie kunnen krijgen. En eigenlijk als je dan de wateremmer er dus uithaalt, het probleem wat er dan ontstaat is dat ze niet voldoende vocht binnenkrijgen en nierfalen ontwikkelen. Wat soms zo ernstig kan zijn dat dat echt een streep door de rekening zet en dat het veulen het daardoor niet zou kunnen redden. Dus als het veulen diarree heeft, geef hem alsjeblieft een wateremmer. En geef hem de mogelijkheid en neem uiteraard, als dat spuitende diarree is, contact op met je dierenarts. Mocht je dat bovenste foto, die kleur diarree, dat is heel rood. Bloederige diarree, meestal gelinkt aan Clostridium, een bacterie, die heel snel heel heftig ziek zijn kan geven. En ook sepsisverschijnselen en al dat soort dingen. Dus als je dat ziet, rap reageren. Dus welke veulens hebben risico om dit soort dingen te ontwikkelen als ze te traag staan en drinken. Dus niet de antistoffen binnenkrijgen tegen bijvoorbeeld salmonella of whatever. Aan ziekteverwekkers, rotavirus, noem het maar op. Die niet voldoende antistoffen dus binnen hebben gekregen. Maar ook slecht stalhygiëne of management. In een box worden geboren waar een ander veulen heeft gestaan, wat diarree heeft gehad bijvoorbeeld. Allemaal niet handig. En ook het ziek zijn van de merrie vooraf aan de geboorte kan dit soort problemen in de hand werken. Hè. Nog een andere, echt een ander soort oorzaak voor koliek bij veulentjes is een blaasruptuur. Dat wordt veroorzaakt, denkt men eigenlijk, doordat als het veulen wordt geboren, de blaas eigenlijk heel vol staat, een distensie heeft, een grote volle blaas heeft en door druk van buitenaf tijdens de geboorte, dat hij dan scheurt. En dan ontstaat er een scheurtje echt in de blaaswand, waardoor de plas, de urine, komt dan in de buik terecht. Nou, in het begin merk je daar niet zoveel van, daar is hij niet meteen ziek van, maar hij gaat langzamerhand de urine opstapelen in de buik. Daardoor gaat hij minder drinken, wordt hij sloom, gaat hij persen op urine wat hij niet wegkrijgt, want hij plast niet, maar hij plast in zijn buik. Krijgt een bolle buik uiteraard, gaat snel ademen, wordt koliekerig. En vaak zien eigenaren weinig tot niet urineren, maar soms kunnen ze wel een beetje urineren. Nou, op de onderste foto zie je de urine die wordt afgelaten uit de buik vooraf aan de operatie, waarbij die blaas operatief moet worden gesloten. Dat is de enige optie om hem te helpen, om hem te maken. Meestal zijn dat relatief jonge veulens ook waar we dat bij zien. Een dag of 2, 3, 4 oud. En als je op die middelste foto, daar zie je een beetje een opgezwollen kokertje en navel. Als je dat ziet, dan is ook wel een trigger om te moeten denken aan een blaasruptuur. Soms ook van persen op darmproblemen kunnen ze ook wel een beetje zo gaan zwellen. Maar dat moet ook een alarmbel zijn. Dit is een spierziekte. White muscle disease is denk ik niet zo heel erg bekend. Het is een spierziekte eigenlijk bij veulens vooral. Die wordt veroorzaakt door een tekort aan selenium bij de merrie tijdens de dracht. Het kan ook wel door vitamine E tekorten komen. Wij zien het vaker door seleniumtekorten. Het wordt gezien bij heel jonge veulens, meteen al vanaf na de geboorte tot ongeveer dat ze 7 dagen oud zijn. En wat zie je aan die veulens? Ze zijn heel zwak, ze trillen met de spieren, ze hebben moeite met opstaan. Ze kunnen bijvoorbeeld niet zelf opstaan en lopen, moeilijk slikken en ze zijn slomig. En dit is een vervelende ziekte, want wat er eigenlijk gebeurt is dat in de spieren, en vooral de spieren die goed op zuurstof werken, zoals die op de pijlen zijn aangegeven, die waarmee je kan staan, maar ook je tussenribspieren, je middenrif, de hartspier, kaakspieren, allemaal spieren die echt de basis van je bestaan zijn, zeg maar, om in leven te blijven. Die spieren die stapelen radicalen op. En in elke spier die gebruikt wordt, komen radicalen vrij, vrije radicalen. Maar die horen normaal gesproken door antioxidanten worden weggevangen. En de belangrijkste antioxidanten bij een paard zijn selenium en vitamine E. En als je die dus onvoldoende hebt, dan krijg je eigenlijk een opstapeling van al die vrije radicalen in die spieren.
Ja, en daardoor ontstaat er echt spierschade, een soort necrose. En die spieren worden daardoor ook wit, door die necrose en door die schade. En daarom heet het white muscle disease. Een ziekte die ook bij koeien en varkens en lammetjes en zo voor kan komen. Maar ja, als dit bij een paard aan de hand is, bij veulentjes is de mortaliteit, dus het aantal veulens wat daaraan sterft, is heel hoog. 30 tot 45%. En je kunt inschatten of jij een merrie hebt die at risk is om een veulen te krijgen met white muscle disease door het gebied waar je woont. Door te weten of er in jouw gebied waar jouw merrie eet, waar zij graast, waar jouw ruwvoer vandaan komt, of dat daar voldoende selenium in zit of dat dat een gebied is wat laag in selenium zit. Nou, vooral zandgrond bevat niet zo heel veel selenium. Dus die gebieden zijn meer at risk. En zeker als dan ook je voer uit die omgeving komt. Dus als je weet dat dat natuurlijk aan de hand is, zul je je merrie haar bloedwaardes een keer controleren tijdens de dracht en haar supplementeren met organisch selenium, waardoor je dan kan voorkomen dat ze in de problemen raakt. Nou, er zijn wel individuele verschillen tussen veulentjes. Niet elk veulen op zo'n bedrijf waar het een keer voorkomt ontwikkelt dit. Dus er zullen ook andere dingen van invloed zijn. Maar heel belangrijk is het om te weten dat seleniumopname van het veulen, zeg maar, komt hij aan zijn selenium, daar komt hij aan via de placenta tijdens de dracht. En na de geboorte neemt hij eigenlijk nauwelijks wat op uit de melk of uit de biest. En met vitamine E is het een beetje het tegenovergestelde. Dat krijgt hij juist wel weer goed binnen via de biest. Dus als hij met een seleniumtekort wordt geboren, dan kun je eigenlijk alleen maar een prik geven met selenium. Want oraal kun je hem, neemt hij via de biest en via de melk dat eigenlijk niet op. En dit zijn gebieden, dit is een figuur uit een publicatie die we een paar jaar geleden hebben gemaakt. Over cases die in afgelopen jaren in de kliniek zijn binnengekomen met white muscle disease. En dan zie je ook die rode vlaggetjes, dat zijn de cases rondom Wolvenga inderdaad, in Noord-Nederland. En die zijn eigenlijk allemaal uit dat gele gebied. Het gele gebied van Nederland, dat is de zandgrond, sandy soil. En je ziet daar allemaal hele kleine zwarte stipjes. Dat zijn namelijk metingen van selenium in de toplaag en van de grond. En dat is het deel waar de planten en de grassen hun selenium uit moeten halen. En als ze dat niet kunnen opnemen, kan het merrie het natuurlijk ook niet opnemen. Je ziet dat die zandgrond dat heel weinig bevat. Dus woon je in zo'n gebied, is misschien goed om eens eventjes te controleren. Hoe zit het bij ons in de grond? Hoe zit het bij mijn merries? Hebben die voldoende selenium aan boord? Of moet ik het misschien supplementeren? Dus mocht je in zo'n gebied zitten, wees getriggerd. Zeker als je eerdere cases van white muscle disease hebt gehad, weet je dat het niet goed zit bij je. Voor de lange termijn kun je wel proberen je bodem daarin rijker te krijgen. Ik ben geen landbouwspecialiste, geen veehouder, die weten daar vaak nog veel meer van. Maar wat we in ieder geval wel hebben gezien is dat als je de bodem fosfaatrijker maakt en de pH omhoog brengt, kun je ervoor zorgen dat er een beter beschikbare vorm van selenium in de grond komt voor de lange termijn. Zodat het ruwvoer wat jij daar maakt of de grond waar je merries van grazen betere seleniumgehaltes heeft. Je kunt die selenium dus ook laten bepalen. Je zou dat elke 4 jaar bijvoorbeeld eens kunnen doen. Een bodemanalyse is geen verkeerd idee. En ja, als je dan op de hoogte bent dat het niet goed zit, dan je merrie dus te supplementeren en ofwel je veulen te injecteren met selenium en vitamine E na de geboorte. Dus ja, dat valt onder het kopje slechte voeding. Dat klinkt een beetje beschuldigend, maar dat is niet zo bedoeld. Het is, als dit natuurlijk niet goed zit in je voeding en je hebt cases van white muscle disease, ja, dan baal je, want dat had je dus dan kunnen voorkomen als je dit had geweten. Het laatste ziektestuk wat ik wou bespreken, dat zijn de luchtwegproblemen. Er zijn natuurlijk echt, veulenziektes een mega breed onderwerp. Er zijn duizenden ziektes. Maar hier wat luchtwegproblemen waar ik kort de aandacht op wou vestigen nog. Rond de geboorte, als een veulen meconium heeft ingeademd, dus als je dat op hem vindt of in zijn luchtwegen, dat loopt soms dan uit het neusje na de geboorte, hebben ze gewoon echt risico om een longontsteking te ontwikkelen. Hetzelfde geldt voor als het veulen zich verslikt in de melk. En bijvoorbeeld bij white muscle disease zie je dat omdat ze zwakte hebben. Maar bijvoorbeeld ook bij keelafwijkingen kan dat voorkomen als er kiestes bijvoorbeeld in de keel zitten of een open verhemelte. Veulens met dummy-gedrag zijn vaak te slap om goed te kunnen drinken. En als ze dan eenmaal drinken, verslikken ze zich soms. Dus longontstekingen zien we relatief vaak. En hebben niet zo'n geweldige prognose. Een longontsteking veulen wordt heel ziek, wordt septisch, heeft intensieve zorg nodig meestal.
Nou, ribfracturen worden denk ik heel vaak niet gezien of niet opgemerkt bij veulentjes. Op foto's rechtsboven zie je een echobeeldje van een breukje. Precies op dat punt zie je de onderbreking. En op de rechterfoto zie je, ik zal hem iets groter hier maken, zie je 2 naast elkaar liggende ribben van een veulen wat is geëuthanaseerd om andere redenen. Maar die had onder andere 2 ribfracturen naast elkaar. Ribfracturen lopen veulens relatief vaak op als ze wat groot zijn, als ze een zware geboorte hebben gehad of als er liggingsveranderingen aan de hand zijn geweest. Dan worden denk ik niet altijd herkend. Maar je kunt je voorstellen, dat doet pijn, daardoor wil je minder drinken. En als het er meerdere zijn, kan er ook vrij veel bloedverlies in de borstholte zijn. Dus kan er zeker een veulen risico's geven op problemen na de geboorte. Bacteriële longontstekingen, uiteraard veel voorkomend probleem bij veulens. De foto rechts is een foto van een 2 dagen of 1 dag oud zelfs veulentje. Dat is een van de longen. Nou, die is bijna volledig afwijkend. Daar zie je niet eens normaal, een beetje bovenin nog net iets normaal weefsel. Dat is een Klebsiella longontsteking. En dat is dan echt zo eentje die een veulen ook in de baarmoeder al kan oplopen. Wat heel vervelend kan zijn uiteraard. En als het veulen hiermee wordt geboren, heeft hij eigenlijk al bijna geen kans meer. Rhodococcus is een zeer bekende bacterie, maar gaat meer over wat oudere veulens. En de verschillende streptokokken, waaronder droes. Ook iets om te vermijden bij de hele jonge veulens. Omdat als een heel jong veulen het krijgt, daar eigenlijk niet voor uitgerust is om dat zo gemakkelijk te overleven. Is sowieso een heel vervelend ziektebeeld natuurlijk. Dus ja, we proberen er altijd alles aan te doen om te voorkomen dat het bij de veulentjes terechtkomt. Dat je die in ieder geval afschermt mocht het op je bedrijf aan de hand zijn. En de merrie daar bijvoorbeeld het ook nog niet hebben doorgemaakt, waardoor het veulen geen afweer binnenkrijgt tegen droes. Onderaan zie je een fotootje van een veulen met een buisje om door te ademen, een tracheotomie, omdat hij geen lucht kreeg door een droesinfectie op een aantal weken leeftijd. De virale pneumonie, op dit moment is het natuurlijk helemaal hot in het nieuws. De EHV1 en 4 infecties, rhinopneumonie, ook veulens kunnen dat krijgen. We kennen het meeste bij veulens van de abortussen. Dus dat is ook de reden waarom we die merries dan zo frequent tijdens de dracht echt enten. Maar als een merrie besmet raakt met EHV tijdens de dracht, en als dat bijvoorbeeld in de late dracht is, dan kan het veulen ook in de baarmoeder besmet raken daarmee. En hoeft hij niet altijd geaborteerd te worden. En kan die dus ter wereld komen als een soort heel zwak, ziek veulen. Vaak met longontstekingen en echt algeheel ziek zijn, heel slap. En daar kan veel veulens, als ze dit hebben bij de geboorte, sterven hieraan. Het is vaak fataal. Dus niet alleen abortus veroorzakend, maar ook zwak zieke veulens zijn daar toch verdacht van. Dat komt niet zo vaak voor, maar het kan wel. Dus ja, de risicofactoren die we net weer hebben doorgenomen hier bij de longontstekingen, het prematuur zijn en daardoor bijvoorbeeld melk inhaleren, een dummy zijn en daardoor longproblemen, slikproblemen hebben, maar ook tijdens een dystocie, dus tijdens een moeilijke verlossing, het binnenkrijgen van meconium, allemaal risicofactoren om acuut een longontsteking heel kort na de geboorte te hebben. Maar ook bij placentitis en bij ziekte van de merrie heeft veulen daar ook weer meer risico op. Ik denk dat we eerst wat vragen nog zouden bekijken. Ik ben benieuwd of jullie al wat vragen hebben bedacht. Ja, ik zie het. Ik kan het net lezen inderdaad. Eerste vraag is inderdaad van, mocht er nou geen merriebiest beschikbaar zijn, is koeienbiest dan een goed alternatief? En zo ja, wat is dan de gewenste Brix-waarden en hoeveel milliliter geef je de eerste keer? Nou, dat zijn allemaal supergoeie vragen van Lia. Inderdaad, ja, nood breekt wet. Als je echt geen merriebiest beschikbaar hebt, dan kun je koeienbiest gebruiken. Het is natuurlijk wel minder goed. Wat we dan meestal adviseren is om daar wat glucose aan toe te voegen, omdat de merriebiest vaak net wat rijker is aan glucose. Nou, de gewenste Brix-waarden, als je echt goede biest wil hebben, dan zit je het liefst boven de 25 zo'n beetje. En hoeveel milliliter geef je de eerste keer? Het ligt een beetje aan de grootte van het veulen. Bij een gewoon vriesveulen, een gewoon warmbloedveulen, kunnen ze ongeveer 400 milliliter wel drinken. Alleen vaak drinken ze niet in één keer zoveel op als je het met de fles aanbiedt.
Vind ik het knap als hij het in één keer opdrinkt. Als het lukt mag het, want zijn maag kan dat wel aan. Maar wees dan heel voorzichtig met, als hij moe wordt tijdens het drinken, dat hij zich niet verslikt. Als dat goed gaat en het veulen wordt alweer wat sterker, nou, dan kun je ongeveer elke 1,5 tot 2 uur proberen 400-500 milliliter te geven. Ja, dus ja, heel goed. Goeie vraag. Ja, u heeft het inderdaad over goede voeding voor de merrie. Wat voor welke voeding verstaat u daaronder? Ja, dus dat is een goede vraag. En ook best een beetje een brede vraag. Want goede voeding kan natuurlijk van alles zijn. Dus goede voeding moet er eigenlijk voor zorgen dat de merrie voldoende vitamine, mineralen en energie binnenkrijgt om goed te kunnen groeien. Dus goed op gewicht te kunnen blijven. En onder andere in Nederland is bijvoorbeeld dus het gehalte aan selenium in je voeding, als dat onvoldoende is in je ruwvoer, een aandachtspunt wat je zou kunnen aanvullen gewoon met een normaal krachtvoer. Maar ook bijvoorbeeld met een voedingssupplement. In Nederland hebben we niet zo heel vaak hele enge besmettingen van het ruwvoer met allerlei stoffen, waardoor bijvoorbeeld de merrie placentitis ontwikkelt. In andere landen is dat soms wel aan de hand. Gewoon een goede, normale kwaliteit ruwvoer. Ofwel gras. Ik denk dat dat redelijk... mochten er nog specifiekere vragen over zijn, stel ze gerust. Er is nog een vraag. Zien jullie deze veulenziektes meer bij Friese dan bij andere rassen? Nou, de veulenziektes die we eigenlijk hebben doorgenomen zijn ziektes die we eigenlijk gewoon echt evenredig verdeeld over alle rassen heen zien. Het is meer het feit dat een paard is, dat die relatief veel risico heeft als neonaat om ziektes te ontwikkelen. Eigenlijk zien we niet zozeer heel specifiek bij Friese bijvoorbeeld vaker sepsis of vaker failure of passive transfer of infecties of dat soort dingen. Nee. Met betrekking tot white muscle disease kun je ook te veel selenium bijvoeren. Zo ja, wat zijn daarvan de gevolgen? Nou inderdaad, als je echt chronisch te veel selenium geeft aan een dier, dan kun je een seleniumintoxicatie krijgen. Dan krijg je bijvoorbeeld afwijkingen aan de huid, maar ook aan de hoeven. Een soort rare hypergroei vanuit de kroonrand van de hoef. Dus ja, het is niet zo dat je zeg maar eindeloos boven de dosering moet gaan supplementeren. En ik denk ook dat ik vind het verstandig als je het wil supplementeren, zeker voor je drachtige merrie, dat je dat redelijk gecontroleerd doet. Kijk, als je een relatief normale supplementdosis bijgeeft, zul je niet zo heel snel problemen veroorzaken. Maar als je al in een rijk gebied zit en als je dan ook nog eens een rijk krachtvoer hebt en een rijk ruwvoer, ja, dan kun je misschien als je dan ook nog eens extra bijgeeft en bijvoorbeeld ook nog eens je veulens een prik geeft zonder te weten wat er aan de hand is, wel echt problemen veroorzaken. Ja. Oké, nou dat was de laatste vraag. Dan hebben we nog, als er geen andere vragen bij komen, dan hebben we nog een laatste slide eigenlijk om even aan te kondigen wat er volgende week of de komende weken wordt gepresenteerd. Volgende week is het Karin Hendricks aan de beurt. Die gaat jullie alles vertellen over embryotransplantaties. En 25 maart, de week daarop, is er een sessie die door het Jong KFPS wordt georganiseerd. Voorbereidingen voor het keuringsseizoen. Hoe maak ik mijn paard klaar voor de keuring? Dan is Wietske aan de beurt en die gaat alles vertellen over de verschillende aanlegtesten. Komt er nog door Sabine Zwaga de week erna een verhaal over de predicaten, hoe en wat. En daarna is het weer Fokkerscafé. Ik wil jullie in ieder geval heel erg bedanken voor jullie vragen te stellen aan het eind en om te luisteren. En ik hoop dat jullie het interessant gevonden hebben. Mochten er toch nog vragen opkomen borrelen, mag altijd contact opnemen. Mijn e-mailadres staat niet op deze slides, maar dat is bboshuizen@dierenklinikwolvenga.nl. Zijn altijd bereid om jullie vragen te beantwoorden. Hartelijk dank.